economie aan de Universiteit Gent. Daarnaast Johan Seynave. Johan Seynave is econoom bij de Federale Dienst van Financiën. Is vakbondsafgevaardigde voor ACOD Financiën en is actief binnen de beweging voor rechtvaardige fiscaliteit. Daarnaast Ewald Engelen uit Amsterdam, hoogleraar financiële geografie en opiniemaker onder meer bij de Groene Amsterdammer. En dan dichtst bij mij Nathalie Valette, professor economie aan de Universiteit Antwerpen, gespecialiseerd in sociale economie. Normaal gezien moest er nog een vijfde persoon aanwezig zijn, Jelle Versieren, die is economisch historicus aan de Universiteit Antwerpen, maar die heeft spijtig genoeg om gezondheidsredenen moeten afzeggen deze morgen. Maar ik ben er zeker van dat we met een kleinere panel een even goed debat kunnen voeren. Misschien wil ik kort eens schetsen van waar het idee om vandaag dit debat te doen over deze specifieke thematiek. Wel, toen we in eind 2019, begin 2020, samenkwamen met de mensen die deze debatten op poten zaten. En we bekeken eens welke thema's we dit jaar aan bod zouden laten komen. En dan was er iemand die zei, ja, we hebben eigenlijk in de laatste jaren heb ik eigenlijk geen debat meer gedaan die specifiek gaat over economie, macro-economische thema's. En misschien is het zinvol om 12 jaar na het begin, of bijna 12 jaar na het begin van die financiële-economische crisis van 2010, eens terug te blikken op wat die crisis teweeggebracht heeft, of we daar iets uit geleerd hebben, of er lessen uitgetrokken zijn. En ook de vraag te stellen, ondanks alle positieve berichten die we soms horen over de toestand van de economie, vooral van de financiële markten, is, staat er ons binnen afzienbare tijd een soortgelijke crisis te wachten? En natuurlijk, die vraag heeft zichzelf opgelost, of dat deel van de vraag is beantwoord, want 2020 is natuurlijk het jaar van de coronapandemie en daarbij hoort natuurlijk een economische crisis. En dus een aantal thema's die ik vandaag zou willen behandelen is ook onder meer de relatie tussen die crisis van 2008 en hoe daarmee omgegaan is. In hoeverre heeft dat gevolgen gehad, of heeft nog altijd gevolgen, de manier waarop we nu die pandemie meemaken en de crisis die daaruit volgt. Want er is in ieder geval één ding dat duidelijk is, dat de crisis waar we nu voor staan of waar we nu al in zitten, is dat die in ieder geval een pak zwaarder zal zijn dan de crisis van 2008. Ik heb de cijfers nog eens opgezocht. Zowel de prognoses van het internationair, van het IMF en OESO laten zien dat de krimp in de globale economie rond de 4,9% zal draaien. Voor de eurozone schat men tussen de 9 en de 12% in 2020. Afhankelijk, de cijfers zijn lopen een beetje uiteen, maar hangt er vanaf natuurlijk de vraag of er nog een tweede lockdown, een tweede quarantaine zal komen. Voor de cijfers van 2021 zijn de prognoses licht positief in de zin dat er gesproken wordt van een groei van 5,4%. Maar die krimp die we nu meemaken en die we dus in de loop van dit jaar zullen meemaken, is zeer dramatisch. Daarbij horend zit er natuurlijk ook een sociaal aspect, namelijk dat de sociale kost, bijvoorbeeld gemeten in jobverlies, ook zeer zwaar zal zijn. In het tweede kwartaal berekent OESO dat het een verlies is van 10,5% van totale werkuren, wat eigenlijk overeenkomt met het verlies van 305 miljoen voltijdse banen wereldwijd. In Europa, de prognoses voor de werkloosheidsgraad voor het einde van 2020 worden geschat op een cijfer dat ligt tussen 11% en 13%. En ook daar zien natuurlijk geografische verschillen. Spanje als koploper, daar wordt een prognose gesteld van een werkloosheidscijfer dat ligt tussen 21% en 25% van de beroepsbevolking. Dus een vierde van de Spaanse beroepsbevolking die tegen het einde van dit jaar werkloos zal zijn. Dus dat zijn dramatische cijfers. De sociale gevolgen daarvan zijn bijna onoverzienlijk. IMF heeft
De eerste belangrijke prognose in april 2020 ging ze uit van een krimp van rond de 3%. En toen sprak men al dat dat een depressie was die veel zwaarder ging zijn dan de depressie van, volgend op de crash van 1929. Dus om maar een beeld te schetsen van met welk soort crisis zitten we. De vergelijkingspunten zijn dus al de crash van 1929. Dus dat is, en we weten natuurlijk allemaal wat de politieke gevolgen daarvan zijn geweest. Die zijn, de wereldoorlog is daaruit voortgekomen natuurlijk. Maar zelf de crisis van 2008, waar we dan spraken van een globale krimp van 0,1% blijkbaar, ook daar zijn dramatische gevolgen uitgekomen. Denk aan een groot deel van de vluchtelingencrisis vindt daar zijn oorsprong. Politiek gezien komt daarmee overeen, in Europa tenminste, de opkomst van extreem rechts. Een zware opkomst van populistisch extreem rechts. Dus er zijn toch wel wat vragen te beantwoorden over hoe gaan we nu met deze crisis omgaan. Sommigen hebben al beweerd, gelet op de overheden, zijn massaal tussengekomen in de economie. Steunmaatregelen allerhande. Sommigen spreken van het einde van het neoliberalisme. Ik denk dat ook een thema is dat we vandaag eens moeten thematiseren. Er is sprake geweest van de corona, zeker in het begin van de crisis, als de corona als de grote gelijkmaker. Alsof dat de ongelijkheid, corona geen rekening houdt met ongelijkheid en die blijkbaar ook niet verder zal versterken. Dus er zijn wel een aantal thema's die we verder aan bod moeten laten komen. Dus dat is een beetje het kader waarin we vandaag gaan praten. We zullen daar proberen zoveel mogelijk deelaspecten min of meer extensief te behandelen. Maar ik wil eigenlijk beginnen met, de vraag waarmee ik begonnen ben. We hebben die crisis van 2008, nu de coronacrisis. En mijn eerste vraag is eigenlijk een beetje algemeen, in de zin van, we hebben natuurlijk allerlei verhalen gehoord over het feit dat overheden niet voorbereid waren om deze crisis, in eerste instantie de gezondheidscrisis, op een zorgvuldige manier aan te pakken. Maar ik wil de vraag een beetje ruimer stellen. Is er een verband tussen de manier waarop de crisis van 2008 is aangepakt en de onvoorbereidheid op alle domeinen die de overheden nu toonden in de confrontatie met die crisis? Ewald, mag ik bij jou beginnen? Ja, zeker. Ik zie inderdaad overeenkomsten tussen 2008 en 2020. En die overeenkomst die schuilt wat mij betreft in de afwezigheid van buffers. In 2008 de afwezigheid van bancaire buffers. Lichte afwaarderingen of forse afwaarderingen op een deel van de activa die op de balansen van banken stonden in 2008. Vooral verpakte hypotheekproducten, residential mortgage-backed securities, uitgeschreven op Amerikaanse hypothecaire leningen. Waardedalingen daarop konden niet opgevangen worden door de banken, omdat ze in de periode daarvoor hun winst zoveel mogelijk gemaximaliseerd hadden door zoveel mogelijk te bezuinigen op eigen vermogen. Dus de balans van een bank als Deutsche Bank bestond voor 99% uit vreemd vermogen, 1% en een beetje meer uit eigen vermogen. En dat fungeerde als een hefboom die de bank in staat stelde om aan haar aandeelhouders en voor een deel aan het eigen management en voor een deel aan de hogere echelons, de handelaren van die bank zelf, rendementen van 15% te beloven. Dat heeft zich gewroken, dus we hebben vervolgens na 2008 een langdurig en ingewikkeld politiek proces gehad waarin de toezichthouders samen met de politiek wereldwijd geprobeerd hebben om die buffers een beetje omhoog te krijgen. Daar is ontzettend veel tegenwerking tegen geweest. En de uitkomst ervan is geweest dat ze inderdaad een beetje omhoog zijn gegaan, maar dat er ook ongelooflijk veel labmiddelen gebruikt zijn. Obligaties die dan omgevormd zouden kunnen worden in aandelen op het moment dat het echt mis zou gaan. En de fiscale stimulans om vooral veel vreemd vermogen aan te houden, namelijk rente, de aftrekbaarheid van je rente, daar is eigenlijk niets aan gedaan. Nou, wat we dan in 2020 zien is eigenlijk hetzelfde, maar dan niet in de financiële sector, maar in wat ik dan maar zal noemen de materiële economische sector. We hebben, en dat is voor een deel, neoliberalisme is wat mij betreft een ideologie die in de periode vanaf eind jaren 70
een set van politieke en bedrijfskundige strategieën in het zadel heeft geholpen, die ertoe geleid hebben dat met name multinationals ongelooflijk veel arbitrage zijn gaan verrichten. Dus die hebben hun productie, die aspecten van hun productieketens, die arbeidsintensief zijn, die zijn overgebracht naar de landen, die jurisdicties waar arbeid weinig kost. Veel van de geldstromen, die kant van het productieproces, die is ondergebracht in landen die belastingparadijzen zijn. Lees Nederland, België, Luxemburg, Ierland. Ze hebben aan milieuregelontwijking gedaan, et cetera, et cetera. Nou, dat heeft een geografisch gearticuleerd verspreiding van delen van die activiteiten tot gevolg gehad, die ook nog een keer allemaal onder het regime stonden van just-in-time delivery. Ooit uitgevonden door Toyota voor de autoproductie, is dat eigenlijk gemeengoed geworden onder de Management Business Schools. Dat is eigenlijk overal toegepast. En dat betekent inderdaad, alle buffers moeten eruit. En in de context van corona, waar dus in Wuhan ineens alle economische bedrijvigheid stilgelegd werd om een epidemie te voorkomen, of in ieder geval de verdere verbreiding ervan tegen te gaan, leidde dat tot het stopzetten van cruciale onderdelen van die mondiale productieketens. En als je dan geen buffers hebt, ja, dan kan je een ongelooflijk ingewikkeld en logistiek zeer geavanceerd productiesysteem hebben. Mercedes-Benz, Fiat en al die andere bedrijven. Maar als er één onderdeel niet op het juiste moment op de juiste plek is, ja, dan valt het in duigen. En dat hebben we in 2020 gezien. Dat al die mondiale productieketens, of in ieder geval een groot deel ervan, ja, kwam tot stilstand piepend en krakend, omdat cruciale onderdelen die in eerste instantie afkomstig waren uit Wuhan en omtrekken, dat die niet aangeleverd konden worden. En vervolgens zie je dan dat virus dat maakt eigenlijk gebruik van dezelfde transportlijnen als ons mondiale productiesysteem. Het toerisme is natuurlijk eigenlijk ook een mondiaal productiesysteem. En bereikte toen ook de lage landen, de Benelux en Noordwest-Europa. En toen kwamen we erachter dat bij het stijgen van de aantallen de gezondheidszorg in landen als België, Nederland, Duitsland wat minder, Engeland, ja, die waren opgezet volgens datzelfde Toyotisme. Ook daar geen voorraden, geen mondkapjes, geen testkits, te weinig personeel. In Nederland is er onder Rutte 200.000 zorgmedewerkers eruit geflikkerd onder de austerity measures die na 2010 zijn afgekondigd. Dus ook daar geen buffers. Ja, en dan krijg je dat je iets ervoor moet zorgen dat je gezondheidszorgsysteem niet overbelast gaat worden. En toen werd er dus een lockdown gearrangeerd die ertoe leidde dat we nu in een depressie zitten. Die jij net prachtig beschreef en die met name op de jongere generaties een enorme tol gaat eisen. We gaan zo meteen de hoogst opgeleide generatie ooit gaat de arbeidsmarkt betreden onder depressieomstandigheden. En dan hebben we nog een klimaatcrisis, die moet door hen opgelost gaan worden. En ze missen totaal alle financieel-economische reserves om dat te doen. Dus het beeld dat u schetst is zeer ja, zeer bleek, zeer Nee, het is stupide. Het is werkelijk absoluut stupide. En wat mij betreft gaat er morgen, het had gisteren al moeten gebeuren, een bom op de MBA's. Daar zit voor een groot deel de kern van het probleem. Je hebt gewoon redundantie nodig. Je moet resilient zijn. We hebben alleen maar gekeken op doelmatigheid per kwartaal. Nou, dat heeft deze consequenties gehad. Het is een heel fijn, mooi, mechanisch systeem geweest. Wereldomspannend. Maar oh, zo fucking kwetsbaar. En dat hebben we gedemonstreerd gezien in 2008 al. Maar nu in 2020 opnieuw. Dus in hemelsnaam, die MBA's, sluit morgen. Ja. Koen, ik wil naar jou komen voor een reactie, maar ik wil ook een soort van tegenfeitelijke vraag stellen. Nee, dus Ewald heeft al geschetst, ja, eigenlijk die crisis door die komst van dat virus is eigenlijk die globale waardeketens, productieketens volledig stilgevallen. Nu, mijn vraag waar ik nog altijd een beetje blijf bij worstelen, en het heeft te maken met het feit, hey, want nu wordt er vanuit de overheden wordt er gezegd, we moeten zo snel mogelijk terug naar het normaal. En het normaal is terugkeren naar hoe het was.
Nu, mijn vraag is een beetje, dat ter, en het sluit aan bij de analyse die Ewald geeft, dat normaal waar we terug naartoe moeten, is dat iets waar dat we naartoe willen? En anders gezegd, stel dat het coronavirus er niet was geweest, was die economie die we daarvoor hadden, die wereldeconomie, die geglobaliseerde economie, was die zo goed, enfin, was die zo stevig verankerd, was dat een economie geworden na 2008 waar we minder slachtoffer zouden worden van crisissen? Of is de manier waarop dat die crisis gemanaged is, zelfs los van de coronapandemie, is het een soort van herstel geweest van een economie die blijvend onder zeer zwaar, periodiek onder zeer zware crisissen zal leiden? Het is een grote vraag in elkaar, maar ja. Nu, eerst en vooral, ik denk dat Ewald gelijk heeft, maar niet met zijn beleidsadvies. Alleen de MBA-scholen sluiten zal niet volstaan om het op te lossen. Maar dus hoe ik het zie is, oké, in 2008 hebben we inderdaad de crisis gehad die Ewald heel mooi beschreven heeft. En we hebben gezien dat de reactie daarop niet adequaat was. Als gevolg daarvan hebben we de eurocrisis gehad. We hebben dan zeer laat quantitative easing gedaan, zeer laat de juiste dingen gedaan, veel te snel austerity gedaan. En je ziet dat de reactie nu op de crisis volledig anders is. Het monetair beleid heeft veel sneller ingegrepen. De overheid, ook Europa, heeft veel sneller ingegrepen op wat betreft uitgaven, vooral vervangingsinkomsten, hinderpremie, op allerlei manieren in andere landen. Bij ons die 70%-regeling met tijdelijke werkloosheid. In Nederland op een andere manier, in Engeland op een andere manier, furlough systems. Maar iedereen doet gelijkaardige dingen. Dus inkomensvervanging doen, monetair beleid zeer snel laten omdraaien. Dus er is veel meer steun om de val te verzachten en niet opnieuw in een eurocrisis te raken. Denk aan wat er gisteren is gebeurd. De Europese overeenkomst over de solidariteitsfonds, waar Nederland geen al te mooie rol speelt, of in elk geval meneer Rutte niet, maar het is er toch wel. Hè. En als je dat vergelijkt met wat er gebeurd is na 2008, wat we nu gaan doen, is een solidariteitsfonds, waar niet alleen leningen, maar ook voor 300 en zoveel, 45 miljard of zoiets, gaan er ook een soort subsidies komen. En natuurlijk, het zijn haken en ogen aan, en kortingen en zo verder, maar dat is iets dat we nooit eerder gezien hebben. Dus je ziet dat er plots heel snel dingen bespreekbaar zijn en komen die tot een jaar geleden volstrekt ondenkbaar waren, eigenlijk. Dus in die zin ben ik hoopvol. Er is wel degelijk iets veranderd. En we hebben lessen geleerd uit 2008. Langs de andere kant denk ik ook van het fundamentele probleem is de manier waarop we het nu oplossen, monetair beleid, is ook deel van het probleem. Ons monetair beleid, wat doen we eigenlijk in essentie? We pompen heel veel geld in het systeem. We doen dat via banken, wat eigenlijk niet per se noodzakelijk is, maar we doen het alleen via banken. En we doen het op een manier die prijzen van activa omhoog duwt. Prijzen van huizen, prijzen van aandelen, prijs van obligaties voornamelijk. Nu, als je dan over nadenkt, dat is natuurlijk goed voor de hele economie, maar dat is met name goed voor de mensen die vermogen hebben. En dus eigenlijk, en dat was in 2008 ook zo, en dat is nu opnieuw zo, de reactie op de crisis vergroot eigenlijk de vermogensongelijkheid. En net dat is de bron van heel veel ontevredenheid, heel veel boosheid bij mensen, heel veel populisme. De bron van, eerlijk gezegd, wat er gebeurd is in Engeland en de Verenigde Staten en in Frankrijk met de hele hesjes. Dus je denkt van, we zijn daar naar iets aan toegaan dat niet klopt. Dus als we iets goed moeten doen voor de toekomst, zal het niet alleen gaan over hoe kunnen we leven met corona, maar ook hoe kan corona een aanleiding zijn om dat soort dingen te herzien. We moeten gaan naar een ander monetair beleid dat niet zo sterk gefocust is op alleen inflatie, niet zo sterk alleen op consumptieprijzen, niet zo sterk alleen op via banken werken. Monetair beleid dat anders werkt en de gevolgen van monetair beleid beter en eerlijker verspreid over de bevolking. Dat is voor mij een cruciale macro-economische les van deze crisis. Hè. Ik denk ook dat, jouw vraag was ook van wat moet er gebeuren na corona? Ik denk dat dat even niet ter zake is. Iedereen heeft over pre- en post-corona, maar wat dat nu aan de hand is met corona. Hoe kunnen we een economie en een maatschappij laten draaien met corona? Want voorlopig zijn we er niet vanaf. En doen alsof dat wel zal zijn, zal niet gebeuren. En dan is een van de dingen heel duidelijk, dat je een enorme verschuiving krijgt. Je krijgt de verschuiving van werken in bedrijven naar thuiswerken, je krijgt verschuiving in mobiliteit, je krijgt verschuiving op alle mogelijke vlakken in de economie, en je krijgt verschuivingen met online aankopen, online restaurants, thuisbestelling. Al die dingen gaan nu, die waren al aan het komen. En corona is eigenlijk de trigger, en nu gaat dat heel snel en onomkeerbaar veranderen. Of je dat nu wilt, of niet wilt, dat gaat gebeuren.
Dus daar gaat een structurele verandering zien. En het leven met corona zal anders zijn dan zal blijven na corona. En dan moet je goed nadenken, ja, willen we dat? Hoe gaan we daarmee om? Hoe voert het economisch beleid enzovoort? En het tweede dat ik wil zeggen is van, een aantal dingen waren al in gang gezet. De hele verduurzaming van de economie zat al in het Europees beleid, zat al in het Belgisch beleid, maar met mondjesmaat, met veel discussie, al wel had nu de hele Green Deal, de New Green Deal enzovoort. Ik denk dat corona dat zal versnellen. Want het is een depressie. En elke overheid zal, denk ik, vrij snel begrijpen. De ene oplossing bij depressie is niet overheidsconsumptie, wat we nu doen, maar overheidsinvesteringen. Want dat creëert namelijk ook banen. En dan zal de vraag zijn, investeren waarom? En dan kom ik bij het laatste punt. Zo rap terug naar business as usual? Nee. De vraag zal zijn, nu gaan we een massale investeringsbeweging doen. Dus nu gaan we bepalen dat technologie van de toekomst eruit ziet. Dan moet je echt afvragen, waarin gaan we investeren? Mobiliteit, maar hopelijk andere mobiliteit. Een industriële proces, maar hopelijk betere industriële proces. Recht op recyclage, beheer van industriestromen en zo verder. Afval is een grondstof. Op elektrificatie van een aantal dingen, dat meer vriendelijk is. Op renewable energy. Ja. Op een nieuwe vorm van landbouw misschien. Waarbij je korte ketens krijgt. Op gedeeltelijke terugdraaiing van globalisering, dus herindustrialiseren van economieën, maar op een andere, duurzamere manier, dat je minder offshore, minder outsourced, dingen dichterbij brengt. Dat zijn de vragen waar we voor staan. En de investeringen die de overheid zal moeten doen, moeten nu eigenlijk al keuzes maken over waar we bij de komende 20, 30 jaar gaan staan. En dat is het moeilijke. We gaan investeren, maar niemand is het eens waarover. Maar nu moeten die beslissingen gemaakt worden. En dus ben ik heel blij dat dat kader van die New Green Deal er is. Was ze op zijn minst toch een beetje de dwarsliggers verleggen, zodat de sporen ook anders liggen. Hè? Dat we een andere richting uitgaan. En het zal nooit perfect zijn, nooit helemaal wat we willen, maar eigenlijk komt er nu wel een aantal dingen samen die een unieke kans geven om dingen voor de toekomst anders te gaan doen. Dus in die zin ben ik niet naïef, maar wel hoopvol. Nu, een van de dingen, want je hebt al geweest net, dus massale overheidsinvesteringen of tussenkomsten, deze keer ook in de zeg maar, reële economie, niet alleen in de financiële economie. Nu, maar een van de dingen die mij frappeerde was toen een paar maanden geleden of een paar weken geleden onze Belgische minister van Economie die steunmaatregelen aankondigde. De man is een liberaal, dus een neoliberaal in zekere zin. Dan werd er hem gevraagd, ja, dus de overheid gaat nu zoveel geld investeren in bedrijven stoppen. Is dat wel verzoenbaar met dit idee van die jij als liberaal huldigt als de markt moet spelen? En ik vond zijn antwoord onthullend in de zin dat hij zei, ja, eigenlijk, wat gaan we doen? We gaan erop letten. We gaan natuurlijk geen bedrijven steunen die al in moeilijke papieren zaten. Dus het achterliggende idee is, we gaan kijken naar wat de markt eind 2019 zei over die bedrijven. En als die volgens de markt faalden, gaan we daar geen geld in steken. En dan denk ik, want Koen, je hebt er zelf naar gewezen, we moeten goed nadenken over hoe dat we die middelen gaan inzetten. En dan vind ik het raar dat het enige criterium vandaag de dag inderdaad is, deden die bedrijven het al goed? Oké, dan helpen we ze over de coronadip, zo gezegd. Maar voor de rest was daar precies weinig strategisch aan om in te zetten op vergroening, verduurzaming en dergelijke meer. Hetzelfde zien we een beetje met de investering, of de semi-nationalisering van luchtvaartmaatschappijen en dergelijke meer. Dus dan is mijn vraag, ja, hebben we daar nu eigenlijk iets uit geleerd? Grijpen we die crisis aan om die andere economie, die verduurzaming, definitief vorm te geven? Nathalie, ik kom bij jou terecht. Wat denk jij daarover? Over de manier waarop dat we nu... Al die fondsen worden naar de economie geleid en worden daar fundamentele keuzes gemaakt of worden die inderdaad voorlopig nog uit de weg gegaan? Ik denk eigenlijk, en een beetje aansluitend op wat de collega's ook zeiden, het probleem is dat de overheid een beetje schiet op alles wat beweegt, maar eigenlijk niet naar economie kijkt op een gestructureerde en geordende manier. Bijvoorbeeld de verschillende schalen, waar telkens een ander soort van overheidsinterventie of positie of reflectie moet gebeuren. Ik bedoel daarmee, je hebt het macro gebeuren, je hebt het meso, micro gebeuren, sectoren gebeuren, je hebt het ondernemingsgebeuren, je hebt dan het individu. Dus eigenlijk, economie gaat eigenlijk om die vier schalen.
En op elk van die schalen verwachten we dan eigenlijk een andersoortige reactie van de overheid. En we zien dat bijvoorbeeld ook in België men sommige van die schalen totaal negeert. Of men behoudt ze, men gaat daar geen vragen over stellen. Bijvoorbeeld het macro-economische. Bij het macro-economische gaat het allemaal over ons idee van wat is welvaart en welzijn. En meestal heeft dat te maken met een economische groei die men dan eigenlijk uitdrukt in productiestijging, consumptiestijging. Dus wat zien we? Ja, een heel groot probleem naar productie en consumptiestijging. Economische groei, ja, die begint enorm te vertragen, zou misschien zelfs negatief kunnen worden. Welvaart zakt in elkaar, wat dan? Als een overheid zich buigt op macro-economisch vlak, dan moet ze zeer fundamenteel debat durven voeren en zeggen, wat is dat welvaart? Wat is dat welzijn? Welke aspecten zitten daarin? Hoe meten wij dat? Heel de discussie over het bruto binnenlands product en bruto nationaal product, dat is alleen maar de financiële uitkomst van economische activiteiten. Heel de informele economie, die alles behalve plat lag in de COVID-19-tijden, wordt compleet buiten beschouwing gelaten. Maar dat wil dus zeggen, dat is een heel gevoelig debat, want dat is een ideologisch debat. Dan moeten we het hebben over wat zijn onze fundamentele waarden en normen in de samenleving. Is dat solidariteit, inclusiviteit, duurzaamheid? Wel, dan moet het zich vertalen in een economisch model. En het neoclassiek economisch model fit daar niet mee. Dus dat wordt een heel delicate zaak. Misschien daarmee dat ook neoliberale geïnspireerde politici die discussie eigenlijk niet graag aanvatten. Maar ze moet gebeuren. Het tweede niveau is eigenlijk het meso- en microniveau. Dat is het niveau van de sectoren. We zien dat eigenlijk de COVID-19 heel het belang van sectoren, wat cruciale sectoren zijn, wat geen cruciale sectoren zijn, waar we moeten op inzetten, compleet door elkaar schudt. We zien bijvoorbeeld plotseling dat heel cruciale sectoren zijn de zorg. Cultuur, die we nota bene altijd buiten beschouwing laten wanneer we het hebben over de economische relance. Ik ben een beetje met mijn micro bezig, omdat het afzakt. Dus met andere woorden, naar die sectoren toe zien we eigenlijk, ja, maar wat zijn cruciale sectoren? Welke geven recht op een toekomst? Welke geven een toekomst? En welke zouden eigenlijk de prioritaire aandacht moeten krijgen van de overheid? Dat is een delicate zaak, want traditionele sectoren die eigenlijk misschien veel minder scoren op die waarden die we nu centraal stellen, ja, die moeten natuurlijk eens even herbekeken worden. We zien dat de extreme sectoren, bijvoorbeeld de zeer kapitaalintensieve en de zeer arbeidsintensieve, die krijgen het moeilijk. De luchtvaart bijvoorbeeld, maar ook de horeca. Dus met andere woorden, en dat zijn ook vaak klassiek zeer uitgebouwde sectoren. En dan hebben we het nog verder op het organisatieniveau. Altijd wordt dat vergeten. Dat is niet hetzelfde als het sectorniveau. Daar hebben we het over het type van ondernemers. We hebben het hier al juist gehad over de globaliserende ondernemers en de lokale ondernemers. We zien daar enorme spanning. Waar de globaliserende ondernemers voor de COVID-19 de wereld rijk waren, zien we dat dat begint in gevaar te komen. Kunnen niet zomaar hun. Want de COVID zit overal. De consument begint zich af te vragen, zouden we toch niet ook meer een lokale economie moeten hebben, omdat die meer tegemoet komt om aan zijn noden en onze wensen. Dus die troon is een beetje aan het wankelen. Ook de kleine en de versus de grote ondernemingen. Wie heeft de meeste veerkracht? Wie zou de meeste veerkracht moeten hebben? De traditionele ondernemers en dan de sociaal en solidaire ondernemers of anderen, daar kan ik straks nog wel eventjes iets meer over zeggen. Maar dus met andere woorden, dat is ook op losse schroeven. En dan, niet te vergeten, de economie op het individuele niveau. Het individuele niveau heeft eigenlijk te maken met de enorme spanning die er begint te ontstaan tussen bijvoorbeeld de inkomensverdeling en de inkomenszekerheid. We zien dat niet alle individuen, laat ons zeggen, dezelfde... Hetzelfde lot zijn toebedeeld na die COVID-19. De inkomensverdeling, waar we zeggen, de spanning tussen rijk en arm wordt groter. De vraag is of de middenklasse bijvoorbeeld niet gaat verdwijnen. Dat is ook een economisch aspect waar een overheid zou moeten kunnen op reageren. Wat doen we daarmee? Men zet dat dan apart in werkgelegenheidsbeleid, terwijl dat in feite één geheel is. En vooral de inkomenszekerheid, dan heb ik het vooral over de precaire contracten en statuten die bijvoorbeeld in de cultuursector zeer sterk zijn. Dus ik denk een verstandige overheid moet zeggen, wij moeten een beleid voeren, zowel op macro, meso, micro, organisatieniveau, individueel niveau. En dat is helemaal anders. Daar gaat het over fundamentele debatten en discussies die we moeten durven openen. Doet men niet in België. Hier beneden gaat het over ook een stukje fundamenteel, maar dat we wel... open trekken naar heel uw samenleving en waar men inderdaad ook een beetje uw welzijnsbeleid moet op afstemmen. Dus ik vind eigenlijk dat als het gaat over economisch beleid,
ja, men te veel één stukje eruit pakt en dan al de rest status quo houdt, terwijl in feite is, en dat is hetgeen waar ik ook wel aansluit bij de vorige collega's, de crisis van 2020 nu is een veel massalere, die ontwricht de hele samenleving. Die is ook niet ontstaan in de financiële markt, met dan gevolgen op de goederenmarkt. Die zit in de goederenmarkt zelf en in heel de samenleving. En die gaat al die niveaus. Dus dit vraagt een zeer verstandige, breed denkende overheid die durft gaan naar de fundamenten. Al 50 jaar lang zien we dat eigenlijk het neoliberale model sputtert. Nooit heeft men dat echt durven in vraag stellen of nooit heeft men dat durven ter discussie stellen. We hebben dus eigenlijk altijd maar opnieuw crisissen die komen. We weten dat dus er geen onzichtbare hand is die dat gaat rechttrekken. Dat is altijd een overheid. Maar die overheid heeft een soort van, ik denk, een beetje een verslaving aan het neoliberale systeem. Durft die fundamenten niet in vraag stellen. Durft niet zeggen van, zijn we eigenlijk goed bezig? Moeten we geen alternatief hebben? Ja, en dan heb je een beetje een zelfbedwelmende overheid. Hè? En dus in dat opzicht denk ik niet. Ik had altijd gehoopt dat na de COVID-19 men werkelijk fundamenteel terug is de economie in vraag ging stellen. Maar men durft dat niet. Alhoewel ik misschien toch wel nuances moet stellen. Misschien is dat typisch voor de Vlaamse context en de Belgische context. Misschien zal dat elders anders zijn. Ik weet het nog niet. De teerling is in ieder geval nog niet geworpen, denk ik. Ik wil die vragen, omdat dat een interessant punt is natuurlijk. En dan heb ik het idee van, we kijken eigenlijk op een bijna op een technocratische manier of naar de economie. Dat moet opengetrokken worden. Er zijn allerlei andere aspecten die een rol spelen. Ik vraag nu in eerste instantie aan de twee andere hoogleraren. Gebeurt dat nu binnen de de gilde van economen, zeg maar? Nadenken over... Over dat bredere plaatje, namelijk dat economie... Ja, dat is, in economisch onderzoek is dat een enorme weef eigenlijk. Dat wordt steeds belangrijker om de bestaande systemen in vraag te stellen. Maar je ziet dat dat wel moeilijk blijft om dat in de curricula te krijgen. Ja. Dat is een uphill battle. Dus ik geef nu eerst de bachelor en ik probeer dat zo goed mogelijk in mijn eerste bachelorcursus echt volledig te integreren. Maar je ziet dat echt van die vakken in je curriculum krijgen moeilijk is. En we zitten altijd een beetje vast in een stuk van de klassieke economie. Ja. Nu, laat op, de markteconomie heeft zijn verdiensten. Hè? Dus ik ben geen voorstander voor dat weg te gooien. Ik ben voorstander om dat bij te sturen. Maar het weggooien... Dus ik neem bijvoorbeeld de mondmaskers. Ik vind dat de overheid soms ook te weinig de economie aanspreekt. Want in België is er gebeurd, er waren geen mondmaskers, de overheid kon ze niet op tijd aankopen. Daardoor heb je scheeftrekkingen gekregen in termen van alleen voor de ziekenhuizen, waardoor we een zorgcentra ze niet hadden, gehandicaptencentra ze niet hadden, of zelfstandig begeleid wonencentra. En daardoor hebben we daar de helft van onze overlijdens gekregen. Maar je ziet langs de andere kant dat iedereen nu plots mondmaskers heeft, niet alleen de chirurgen, maar allemaal soorten, maar printjes en dingen. Dus je ziet dat de private sector eenmaal dat het vraagt, dat die reageert. En heel snel, ik heb er van mijn moeder, die heeft er daar 200 genaaid. Dus heel snel hebben mensen en kleine bedrijfjes gereageerd. En de overheid heeft er eigenlijk te laat gevraagd van. Ze zijn begonnen met in China te bestellen. In plaats van te zeggen, onmiddellijk van, kijk, hier zijn modelletjes en hier naaien we allemaal. Dus de burgers samen en de markt samen kan veel. Kan zeer, en dat is niet alleen neoliberaal, dat is soms ook gewoon flexibel en nuttig. De vraag is vooral van, wat is het bovenliggend systeem daarop? En op welke manier werken de besturingsmechanismen? En die zijn nu zeer gericht op wereldwijd, op offshoring, op dingen zo ver mogelijk, zo efficiënt mogelijk, maar dat hoeft niet. Je kunt de systemen bijsturen. Maar het feit dat de overheid alles zou gaan beslissen en alles besturen, vind ik ook gevaarlijk. We hebben gezien wat het probleem daarvan is. Dus zoals Ewald zei, er zijn te weinig buffers. Ja, dat heeft de overheid beslist. Je kunt zeggen vanuit een neoliberaal perspectief, maar ook soms gewoon incompetentie. Het concrete voorbeeld in Vlaanderen was van een stok van mondmaskers. En op een bepaald moment hebben ze die vernietigd. Waarom? Omdat die stonden in een warenhuis en de huur verviel. Want het warenhuis werd verkocht en ze konden niet snel genoeg een nieuw warenhuis vinden. Dus hebben ze maar gezegd, we gaan ze vernietigen. 2 jaar voor de pandemie losbrak. Dan denk je van ja, dat kunt dan niet in het neoliberaal systeem steken. Dat is ook gewoon een beetje de overheid die niet altijd adequaat dat reageert. Datzelfde hebben ondernemingen gedaan. Ik kan me nog levendig herinneren dat ING, de tweede grootste bank van Nederland, dat die volgens mij een paar maanden voordat de crisis in 2008 begon,
uitgebreid aandelen terugkopen heeft gedaan. En dat zijn dus kasreserves die men schitterend had kunnen gebruiken. Om 2 maanden later de schokgolven van die Amerikaanse hypotheekcrisis op te vangen. Maar dat werd dan gewoon woppa weggegeven aan de aandeelhouder. Dus daar zit ook een enorm element van kortzichtigheid, zowel bij private als bij publieke partijen. En dan is dat op beide plaatsen. Ja, zeker, ja. Wat ik, nog even over economie. Daar ging het net over. De steunmaatregelen die overheden en centrale banken in gang hebben gezet om de gevolgen van de maatregelen die genomen zijn om de pandemie te beheersen, om die op te vangen. Wat mij aan veel mainstream economie altijd ergert, is het gebrek aan aandacht voor de politieke component ervan. Want als je kijkt naar hoe het verdeeld is, en daar is Koen het helemaal mee eens, dan moet je constateren dat dat vooral terechtkomt bij diegenen die al over financiële activa bezittingen beschikken. En ook als je kijkt naar de steunmaatregelen van de overheden, dan is er miljardensteun voor vervuilende grootbedrijven, KLM, Air France, Lufthansa, you name it. De middenstand, horeca, midden- en kleinbedrijf, jullie hebben er een wat ander woord voor. KMO's. KMO's. Ja. Die hebben eigenlijk het nakijken, want die zijn weer afhankelijk van de banken. De overheidssteun loopt dan via de banken. De banken zijn bang voor afschrijvingen op bedrijfsleningen. Dus de steun die zij van de overheid krijgen om dan vervolgens door te geven aan de KMO's, die houden ze in huis om eventuele afschrijvingen op bedrijfsleningen op te kunnen vangen. En als je dan door je oogharen kijkt naar waar het terecht komt, ja, dan moet je constateren dat het bij de grote jongens terecht komt, bij het groot bedrijf, het groot kapitaal, die hebben makkelijk toegang tot al deze steun. En dat heeft natuurlijk niet zozeer te maken met markt. Het heeft ook niet zozeer te maken met marktregels. Want die worden eventjes tussen haakjes geplaatst op dit soort momenten. Nee, dan gaat het gewoon simpelweg om politieke invloed. En dat heeft alles te maken met netwerken. Dat heeft te maken met elkaar regelmatig tegenkomen. En het heeft veel te maken met toch een soort gedeeld wereldbeeld. En dat wereldbeeld is inderdaad een wereldbeeld van de afgelopen 30 jaar. In Davos, eind januari, wordt dat iedere keer weer gereproduceerd. Globalisering is goed, vrijhandel is goed, investeringen zijn goed, de mogelijkheid om aan fiscale arbitrage te doen is goed, want dat leidt tot een efficiënte allocatie van schaarse middelen, et cetera, et cetera. En veel van onze regeringsleiders, veel van onze middenpartijen, want links, rechts, daar gaat het eigenlijk helemaal niet om, alle middenpartijen zijn eigenlijk neoliberale partijen, met een scheutje meer of minder cultureel progressivisme erbovenop. Het zijn allemaal neoliberale partijen. En daar zit het probleem. En dat wordt wel voor een deel, vind ik, gereproduceerd ook op de economiefaculteiten. Ik heb niet goed zicht op hoe dat er hier in België uitziet. Ik heb wel goed zicht over hoe dat in Nederland eruit ziet. In Nederland, en dat heeft veel te maken met het curriculum, zoals Koen zei, volgens mij 90% van alle economiecursussen die aangeboden worden aan Nederlandse universiteiten, zijn gewoon neoclassieke, orthodoxe economische cursussen. Feministische economie, dat is helemaal niet ter zake doend, maar ook Keynesiaanse economie is eigenlijk een ondergeschoven kindje geworden. Marxisme is helemaal weg aan de Nederlandse universiteiten. Dus daar zou meer diversiteit moeten komen. Er zou veel meer aandacht moeten komen voor al die variabelen die uiteindelijk in de mainstream economie eigenlijk gedurende een lange periode als niet ter zake doende werden gekwalificeerd. Onder andere de sociale economie, de informele economie, de reproductie van arbeidskracht door vrouwen en huishoudens. Dat is een heel belangrijk onderdeel van de economie. Dat zit niet in de curricula. Dus eigenlijk zou ik een hartelijk pleidooi willen doen voor het afschaffen weer een bom op de economiefaculteiten. Net als op de MBA's. En laten ze gewoon onderdeel worden van brede sociale wetenschappen. Want daar horen ze gewoon thuis. Mijn universiteit is het een aparte faculteit. Ik vind het bezopen. Dus hier in alle Belgische universiteiten is hetzelfde, namelijk de faculteit economie die afgescheiden is. Ja, dat is toch raar? Het is gewoon een sociale wetenschap. Ja, maar het is eigenlijk een beetje vloeken in de kerk wanneer je zegt dat de economie een gedragswetenschappen is. Hè. Ik weet dat zelfs bepaalde van mijn economische collega's dan zoiets hebben van nee, wij zijn een aparte faculteit, wij hebben een apart gedachtegoed. Nu, ik wil eventjes terugkomen op hetgeen wat hier wordt gezegd. Dus ik merk ook bij ons in de curriculumwijzigingen die er zijn gebeurd de laatste jaren aan onze universiteit, dan zie ik bijvoorbeeld dat vak
vakken, zoals bijvoorbeeld de geschiedenis van het economisch denken, alternatieve economische leerstelsel, dat wordt allemaal geschrapt. Want zeggen, dat is allemaal niet meer nodig. Want wij moeten arbeidsmarktgericht zijn. En arbeidsmarktgericht wil zeggen, we moeten vooral toolboxen geven. Dus eigenlijk de economische kaders, en dat is eigenlijk een beetje het frustrerende, vind ik, omdat in ons economisch vakgebied heb je heel veel alternatieven. Is er heel veel kennis, onderzoek, er zijn heel grote figuren, al oudere figuren zelfs. Behavioral economics. Krugman, ja, dus die zijn er al eigenlijk altijd geweest. Dus we hebben een fantastische discipline, zeg ik altijd, die heel rijk is. Alleen merk ik dat hetgeen wat wordt overgenomen door de samenleving in de zin van de beleidsmensen bijvoorbeeld, dat altijd heel eenzijdig is. En ze hebben dan nog eens de neiging om dat neoliberaal gedachtegoed als neutraal voor te schrijven. Het is de economie, zeggen ze dan. Dit is de economie, terwijl je zegt, nee, dit is één model. Ik heb geen probleem, want inderdaad, het markteconomisch denken heeft ook zeker zijn voordelen en zijn merites. Maar je moet daar eerlijk en correct in zijn. En wat nog erger is, is dat economische faculteit, maar ja, dat heeft heel veel te maken met ook de vermarkting van het hoger onderwijs en de universiteit, niet waar? En wiens brood men eet, wiens taal men spreekt, heeft men gezegd, ja, oké, wij moeten hier zien te overleven als economische faculteit. Dus met andere woorden, ja, we zullen dus maar dat volgen. Hè, en we zullen toolboxen en dergelijke meer binnen een economisch bestel dat we eigenlijk niet meer gaan duiden. Maar wat is het gevaar natuurlijk? Dat eigenlijk de kritische massa zo eigenlijk ook aan een universiteit begint te ontbreken in de economische faculteit. En dat je dus bijvoorbeeld zegt, je moet maar eens proberen te publiceren over economische politiek. Je moet maar eens proberen te publiceren over zeer fundamentele denkbeelden. Dat is ontzettend moeilijk. Je hebt nog een aantal tijdschriften die overeind blijven, maar voor de rest, daar gaat je niet echt mee gaan scoren. En dus je merkt eigenlijk dat deel ook het loopbaanbeleid van universiteiten zodanig is, dat ja, dat neoliberaal denken, dat is een soort van fundamentalistisch geloof. Hè. Dat geeft een soort van blindheid. Je mag dat eigenlijk niet in vraag stellen. Je voelt dat ook dat niet in vraag mag worden gesteld. Terwijl dat we al heel lang voelen in de samenleving en in onze economie met alle die opeenvolgende crisis, dat het niet werkt. Dat is met andere woorden dat model, en vooral omwille van zijn basisassumpties, hè, vertrekken van de superrationele wens met geen eigen belangen, dat weten we ondertussen dat helemaal niet waar is. Maar als je natuurlijk de assumpties wegpakt van zo'n model, valt heel zo'n model in duigen. Natuurlijk wordt daar niet op als ik mag pleiten voor de UGent, wij proberen toch iets diverser te zijn dan pure homo-economicus. Dat verneem ik met heel veel plezier. Dus ik heb zoiets van, er is misschien wel een verschil in tussen Vlaamse universiteiten. Nee, dat is geen enkel probleem. Maar ik merk bijvoorbeeld ook, ik doe bijvoorbeeld ook onderzoek naar de sociale en solidaire economie. Ik breng dat zelfs in een faculteit ontwerpwetenschappen. Dus dat wil zeggen dat bij de herinrichting van steden en gemeenten en de publieke ruimte, dat eigenlijk meegaat, ja, men heeft mij gewoon op de laatste keer gezegd, op een evaluatie, ja, dat is eigenlijk een niche die niet zo interessant is en eigenlijk totaal niet in ontwikkeling is en eigenlijk absoluut geen grote publicatiestromen mogelijk maakt. Dus we zitten daar beter niet op in. Je moet dat maar durven, hè, om eigenlijk op die manier een soort van ja, richting die je maar normaal dat is vanuit productiedenken, dat is productiedenken in de academische wereld. Ja, ja, absoluut. Ja. Maar dus je hebt bastions en je hebt universiteiten waarin dat heel sterk is. Dus ze hebben een soort van idee. Het zijn dan eigenlijk nog zelf geen economen. Dat is voor mij nog het meest pijnlijke. Dan denk ik van, ik wil gerust een discours voeren, maar dit klopt niet wat hier wordt gezegd. En dus met andere woorden, ja, dat wordt heel snel afgedaan van ja, dat is een leuk onderzoek dat je doet, maar het is toch eigenlijk niet, dat is niet ernstig, hè, daarover gaat het niet. En dat is heel, heel moeilijk. Komt daarbij natuurlijk een beetje, denk ik, de gender bias die er ook natuurlijk is. Het is heel moeilijk om als links-progressief vrijzinnige vrouw recht te blijven in dat bastion. Ik bedoel, dat is een persoonlijke ervaring die ik ook nog wel deel met een aantal andere collega's. Het is verschrikkelijk moeilijk. Dat komt er ook nog eens bij. Dus ik ben ontzettend blij om zo eens af en toe wat mannelijke collega's te ontmoeten die toch ook een beetje ja, dat kritische denken toch wel ook in de universiteit terug willen inbrengen. Dat vind ik wel fijn. Johan. Ja. Ik heb een beetje een probleem met het feit dat men zegt het neoliberale beleid is een probleem. Eigenlijk is het volgens mij het kapitalistische beleid die een probleem is. Het gaat niet alleen over neoliberaliteit. Als je kijkt, de maatregelen die in 2008 genomen zijn in de Verenigde Staten hebben eigenlijk weinig met neoliberale maatregelen te maken. Dat waren stimuli die ook de vraagzijde zouden stimuleren, die eigenlijk half Keynesiaans waren, half aanbodzijde stimulansen waren. Dus het gaat over meer dan een ideologie van neoliberaal zijn. Het gaat over macht. Macht die geconcentreerd zit bij voornamelijk grote bedrijven. En dat verklaart voor een groot stuk
waarom dat inderdaad, als er ingegrepen wordt, dat men die bedrijven juist gaat bevoordelen. Hans monetair beleid na 2008 is daarop afgestemd geweest. Wat dat gebeurd is met ING voor 2008, is gebeurd massaal met het geld dat de Europese Centrale Bank heeft bijgedrukt, hè, de quantitative easing. Men heeft dus massaal kapitaalsverminderingen doorgevoerd om de aandeelhouders in grote bedrijven mogelijkheden te geven om geld te capteren. Dus het is niet alleen het neoliberale dat men moet aanvallen. Men moet eigenlijk durven het winstprincipe gaan aanvallen. Als je ziet, bijvoorbeeld in de Verenigde Staten, is er een ziekenhuis midden in de coronapandemie gesloten. Waarom? Het was een ziekenhuis die op marktbasis werkte. Ja, okay. En dus voor dat ziekenhuis, waar er weinig coronapatiënten waren, maar waar de andere patiënten wegbleven, was er weinig vraag. En dus konden ze het niet redden. En dus moesten ze bedrijf sluiten, het ziekenhuis sluiten. Personeel werd op werkloosheid gezet. Midden in een coronapandemie. Dat heeft niks te maken met neoliberaal denken. Dat heeft te maken met het winstprincipe. En het winstprincipe, denk ik, is vandaag... moet je vandaag serieus durven in vraag stellen. Dus ik hoor hier verschillende keren zeggen, markteconomie, ja, maar ik heb daar geen probleem mee. Ik heb daar wel een probleem mee. Ik heb daar een fundamenteel probleem mee. Waarom? Omdat dat niet geschikt is om de problemen van vandaag op een efficiënte manier aan te pakken. Het is niet in staat om de klimaatproblemen op een efficiënte manier aan te pakken. Waarom niet? Omdat dat een globale aanpak vergt. En geen individuele, zelfs de grootste kapitalist kan niet, zelfs een Bill Gates kan niet zeggen van ja, ik vind eigenlijk dat er iets aan het klimaat moet gedaan worden. En wel, ik ga je dan nu een keer voor zorgen. Dat gaat niet. Je moet dat collectief kunnen doen. Om dat collectief te kunnen doen, heb je ook een centrale beheer van middelen nodig. Dat wil zeggen, eigenlijk moet er veel meer middelen ter beschikking staan van de overheid dan dat vandaag gebeurt. Vandaag moet de overheid gaan bedelen voor middelen bij private instellingen. Dat zijn zaken die eigenlijk het failliet aantonen van niet alleen van het neoliberale denken, maar eigenlijk van de markteconomie op zich. Daar wil ik toch een beetje tegen, als je echt. Ten eerste, ik vind het winstprincipe fantastisch, maar je moet de juiste prijzen hebben. Als je zegt van winstwerking, dat is omdat we externe kosten, zoals klimaatopwarming, zoals sociale kosten, totaal niet meetellen. En een heel hoop andere. Dus bovendien, winst is geweldig. Wat we ook hebben, is veel te veel concentratie, te veel monopolisering van grote bedrijven, grote banken. En ik zou zeggen, er is soms net meer concurrentie nodig. En meer kleine spelers en minder grote spelers. Dus ik geloof niet in het idee van, ga nog meer dingen concentreren, nog meer geld bij de overheid, want dat is nu al in België de helft. Hè. De helft van BBP is overheid. Hè. Dus ik denk ook niet dat we in een kapitalistisch systeem leven. We leven in een gemengde economie. Als je er reëel naar kijkt, je kunt natuurlijk kritiek erop hebben, maar je kunt zeggen, het werkt niet, en daar ben ik het mee eens zelfs. Maar je kunt niet zeggen dat we in puur kapitalisme wonen. En op een manier zou ik zelf durven zeggen van, het probleem in 2008 was niet te veel of te weinig kapitalisme, het was gewoon een verkeerd kapitalisme. Maar wat mij betreft hadden veel banken moeten failliet gaan. En dat ze veel kapitalistischer geweest zijn, eerlijk gezegd, dan hetgeen dat we nu gedaan hebben. Want nu hebben we al de mensen met groot kapitaal gewoon gered. Nee, we hadden de spaarders moeten redden en de kleine eigenaars, maar niet het groot kapitaal. We hebben die allemaal gered. En je kunt dat kapitalistisch doen, dat is niet kapitalistisch. Dat is een overheid die gecapteerd wordt door, zoals Ewald zei, politieke belangen. Dus de overheid, zoals ze nu werkt, is voor een deel gecapteerd door een soort technocratie. Door mensen met macht en connecties. En dat probleem ga je niet oplossen door nog meer middelen naar de overheid te schuiven. Dat probleem ga je oplossen door de overheid te veranderen. Door die captatie van de overheid aan die machtsposities, door dat aan te pakken, door daarnaar te gaan kijken. Door te kijken, heel dat overkoepelend systeem, van hoe dat beslissingen gebeuren, op een zeer technocratische manier, is dat niet deel van het probleem? En moeten we daar niets aan doen? Maar, dus ik geloof niet... Ik ben in de Sovjet-Unie geweest in het begin van de jaren 90. Ik heb gezien hoe dat werkt als je alles aan de overheid laat. Ik kan u verzekeren... Dat werkt ook echt niet. Dat werkt echt niet. Dus ik geloof niet in, laat alles aan de overheid, het is beter. Ik geloof wel, het systeem moet volledig anders. En moet je dingen collectief doen? Absoluut. Je moet een aantal dingen zeker collectief doen. En meer dan nu ook. Maar dat is niet gewoon de overheid meer geld geven.
Verschillende mensen hebben het woord gevraagd, dus ik ga direct naar u door. Maar ik heb daar één bedenking bij, namelijk, je zegt van, in zekere zin is onze economie nog niet kapitalistisch genoeg, omdat bijvoorbeeld de overheid wordt nu bezet, zeg maar, door mensen met zeer specifieke belangen, die verwerven daar politieke macht en kunnen hun eigen agenda doorvoeren. Maar mijn vraag is dan een beetje, of de bedenking die ik dan maak, maar is dat dan geen zeer idealistische visie op wat kapitalisme is? En is dat er ooit geweest en kan dat er ooit zijn? Want een van de argumenten die in de 19e eeuw ontwikkeld zijn tegen de markt, als mensen zeiden van, ja, maar het werkt nog niet goed, want er zijn monopolies en oligopolies. En dat de analyse was dan, ja, maar dat zit juist in de markt ingebakken. Dus dat is misschien een bedenking. Mag ik daar iets op staan? 1 minuut. Ja. Ik vind dat zeer gepunt, en dat is essentieel voor de discussie. We moeten niet denken dat de markt een natuurfenomeen is, of iets dat vanzelf ontstaat. Dat komt zomaar op. Nee, de markt is een menselijke constructie. Geen enkele markt kan bestaan zonder een hele hoop instellingen die daar rond gebouwd worden. En dat kan overheid zijn, dat kunnen regels zijn, dat kunnen sociale normen zijn, dat kan ideeën over globalisering zijn, wereldwijde systeem. Daarbinnen de markt is een creatie, een constructie. Het is geen jungle. Als je wilt iets doen zonder constructie, zijn een paar landen in de wereld die dat adapt en dat is rampzalig. Dus de markt is altijd en overal een menselijke constructie. En dus kunnen ze ook bijsturen, kunnen het anders organiseren. Dus ik geloof niet van het idee van, ja, dat is nu eenmaal eigen aan de markt. Nee, de markt is een constructie. Wij als mensen kunnen die regels bepalen. Maar natuurlijk, dat is een strijd, een sociale strijd, om de regels te hebben die jij wilt en niet die andere mensen willen. Maar kunnen de regels van de markt veranderen? Natuurlijk kunnen die veranderen. En wat we nu hebben, is veel te veel monopolisering. Kijk naar Facebook. Kijk naar Apple, kijk naar heel veel grote bedrijven. We krijgen toenemende concentratie. Deel van het probleem is het monetair beleid. Kapitaal is zo goedkoop, we zijn nu bezig in Nederland en België, tandartspraktijk wordt opgekocht, dierenartspraktijk wordt opgekocht, alles wordt opgekocht, begrafenisondernemers worden opgekocht. In grote internationale groepen, die mensen verkopen uit, krijgen cash, werken daar nog 2 jaar, en de volgende generatie van die technische beroepen worden gewoon loonslaafjes en gaan geld verdienen voor het kapitaal. Dat is fout. Maar dat is omdat wij het laten gebeuren. Het is omdat wij het systeem en regels bepalen die dat mogelijk maken. En dat moet anders. Okay. Dat moet volledig anders. Verschillende mensen, Ewald, Johan en dan Nathalie. Ewald. Ja. Want we zitten duidelijk op een... Volgens mij zijn markten een antropologische constante. In de menselijke geschiedenis zijn er eigenlijk altijd wel markten geweest. En wat ik altijd wel een mooie vind, is het inzicht van Karl Polanyi in The Great Transformation, waarin hij laat zien dat de opkomst van het kapitalisme gaat samen met het ontstaan van, of het construeren van, markten voor kapitaal, voor land en voor arbeid. En ergens in de 16e, 17e eeuw begint dat te ontstaan. En je ziet het met name in Engeland zie je dat gebeuren. Daar heeft de staat altijd een grote rol bij gespeeld. Want de staat heeft via regelgeving, via standaardisatie, via het stellen van normen, meegeholpen aan de constructie van dit soort markten. Dat is niet zachtzinnig gegaan. Ik bedoel, Marx noemt het primitieve accumulatie. En daar zitten allerlei roofelementen in. De geschiedenis van het Europese kolonialisme is natuurlijk niets anders dan één grote rooftocht, plundertocht geweest, waarmee allerlei cruciale goederen, land, arbeid en kapitaal eigenlijk toegeëigend werden door elites die uit Noordwest-Europa afkomstig waren. Met behulp van de staat, het geweldsmonopolie en het ambtelijk apparaat wat daarbij hoort. Die altijd heel erg effectief is als het gaat om standaardisatie. Want voor markten heb je monetarisering nodig. Het moet op de een of andere manier in geld uitgedrukt kunnen worden. Je hebt een enorme machinerie nodig om ervoor te zorgen dat verschillende soorten goederen, verschillende typen arbeid en verschillende soorten kapitaal op één noemer gemonetariseerd kunnen worden. Dus er is altijd staatsinvloed geweest. En dat noemen we dan kapitalisme. Dat heeft 150 jaar heeft dat kunnen bestaan volgens verschillende soorten beginselen, normatieve principes. Er zijn natuurlijk altijd mondiaal verschillen geweest in de mate waarin het kapitalisme werkte. In Japan zag het er wat anders uit dan in Frankrijk, dan in België, dan in Engeland, dan in de Verenigde Staten. Maar dan krijg je aan het einde van de jaren 70, begin van de jaren 80, krijg je dat er toch mondiaal via, en dat is een effectieve
intellectuele krachtsinspanning geweest van een aantal mensen die we ook nog altijd kunnen opnoemen. Friedrich Hayek, Milton Friedman, gezaghebbende teksten die eigenlijk al een hele lange tijd in allerlei laadjes lagen. Het Keynesianisme weet stagflatieproblemen niet op te lossen aan het einde van de jaren 70. Deze geschriften komen uit die laadjes. En dan krijg je dat stuk in de New York Times of in New York Magazine van Milton Friedman, waarin die schrijft dat het enige doel waarom de onderneming op aarde is, winst maken. Nou, hadden we net de Trente Glorieuse, de 30 glorierijke jaren in Noordwest-Europa en in Noord-Amerika gehad. Hoge groeivoet, lage inflatie, hoge werkloosheid, hoge welvaartsstijging en grote mate van gelijkheid. En ineens raakt dat op de een of andere manier uit balans. En wat wordt er uit de kast getrokken? Dit geschrift, de Structural Adjustment Programs in de Wereldbank, ook ingestoken door een neoliberaal, afkomstig uit de Mont Pelerin Society. De vrijhandelsverdragen, de internationale bilaterale investerings- en belastingverdragen, allemaal uit de koker van lieden die op de een of andere manier bij het Mont Pelerin Society. Marktordeningswetgeving, Robert Bork, die niet meer mededingingswetgeving ging bekijken op basis van marktaandeel, maar op basis van de prijzen voor consumenten. Ja, en dan vervolgens doet het er niet toe dat 50-60% in handen is van 3-4 multinationals. Nou, dat is allemaal in diezelfde periode. En dan krijg je dat kapitalisme een nieuwe wending begint te nemen, waarin het eigenlijk nog steeds diezelfde geaggregeerde welvaart produceert, want het BBP stijgt eigenlijk gewoon door, zelfs BBP per capita. Maar wat er uitgekeerd gaat worden aan de factor arbeid, gaat vanaf dat moment kelderen. Het is niet meer de arbeidsinkomensquote in Nederland 92... eind jaren 70, begin jaren 80, naar 72 nu. En dan is Nederland nog één van de landen waar de arbeidsinkomensquote relatief hoog is. Het is in België lager. Ja, precies. En in de globaal gezien heb ik gezien dat de verschuiving van 1990 tot 2008 of 2009 is van 66 naar 60 eigenlijk, globaal. Ja, maar in Nederland van 92 naar 72. In de Verenigde Staten is het nog verder gezakt. Het is eigenlijk overal is het gezakt. En dat gaat dus weer over wat er naar de factor, de klasse arbeid gaat. Maar binnen die klasse arbeid, ja, zie je nog veel meer verschuivingen. En we doen dan in Nederland in ieder geval alsof onze Gini-coëfficiënt nog redelijk vlak en stabiel is gebleven. Maar wat we niet pakken, is alles wat via belastingontwijking en belastingontduiking buiten het zicht van de Nederlandse fiscus gehouden wordt, onder andere hier in België. Dus feitelijk zal waarschijnlijk de inkomens en in ieder geval de vermogensongelijkheid veel groter zijn dan volgens de officiële staatjes. Ja, en dat is neoliberalisering. Dat is eigenlijk een ideologie, gesteund soms door empirische wetenschap, die het kapitalisme op een andere manier laat functioneren, waarbij heel veel van de geaggregeerde toegevoegde waarde die op jaarlijkse basis geproduceerd wordt in de private sector terechtkomt bij een slinkende elite. Dat is exact mijn punt, hè? En dat is een probleem, dat is een groot probleem. Dat is exact mijn punt, ja. Johan. Wat in die analyse ontbreekt, is juist. Maar wat er in die analyse ontbreekt, is de reden waarom in de jaren 70 het Keynesiaans beleid faalde. Want het heeft gefaald, hè? En het heeft gefaald omdat er... En daar zou ik verwijzen naar een van de grote marxistische economen van onze tijd, Ernest Mandel, die daar bijzonder intelligente zaken over geschreven heeft. En dus die eigenlijk zegt van, is dat een periode van een contratief, een expansieve lange golf, die vanaf de jaren 70 uitgeput raakte. Waarom? Omdat de invulling een automatiseringsinvulling van na de Tweede Wereldoorlog, dat dat eigenlijk grotendeels gebeurd was en dat de mogelijkheden om daar nog verder op door te gaan en daar nog een massaal investeringen in te kunnen doen, waarbij je terzelfde tijd kunt combineren hoge winstvoeten, hoge tewerkstelling en stijgende lonen. Op dat moment valt dat stil, vanaf de jaren 70, begin jaren 70. Vanaf dan krijg je natuurlijk de zoektocht van kapitaal naar andere methoden om hun winsten te garanderen. En dan zie je inderdaad dat stilletjes aan de overgang van naar de jaren 80 dan, het Thatcherisme, Reaganisme, waarbij dat je uiteindelijk de aantasting krijgt van
de positie van de arbeidskrachten, zodat ze moeten gaan inleveren. En sindsdien hebben we eigenlijk altijd die tendens blijven behouden tot op de dag van vandaag. Mm-hmm. En dat is geen puur ideologische kwestie. Dat is een kwestie van de evolutie die er gebeurt binnen een kapitalistische concurrentie gebaseerd op winstmaximalisatie. En de concentratie en centralisatie zijn de gang van zaken binnen het kapitalisme. Als je kijkt, de 19e eeuw was eigenlijk de echte periode van het... Wat dat in de economische theorie nog altijd aanhaald wordt als zijnde het ideaalbeeld, de vrije concurrentie. Maar vanaf dan krijgt hij het ontstaan van monopolies, eerst op nationaal vlak en stilletjes aan op internationaal vlak. De globalisering is daar uiteindelijk het voor het ogenblik het summum van. Maar je merkt ook dat de mogelijkheden om hier op een kapitalistische manier te groeien, zonder dat je andere onevenwichten krijgt, lopen ten einde. Allee, we willen naar een duurzame economie. Pierre Wunsch, en ik ben het er met hem mee eens, zegt op een bepaald moment, ja, we moeten naar een Green Deal gaan, maar je moet daar niet van verwachten dat dan nu de economische groei gaat. Dat was een interview in de Standaard samen met uw collega Gert Peersman. Ja, Peersman, ja. Waarbij je moet niet verwachten dat daar de groei van gaat komen, want de olieprijzen gaan stijgen daardoor. Je zult dus eigenlijk eerder een inkrimping krijgen van die markt. Nu, dat is niet haalbaar binnen het kapitalistisch systeem. Die kapitalistisch systeem vergt groei. En om aan te sluiten op wat Nathalie daar net zei, van Jan, we moeten ons beginnen afvragen. Wat voor soort maatschappij willen we? Wat voor type van groei tussen willen we? Een bedrijf dat dus zijn productiviteit verhoogt, en als dat globaal gebeurt, tot wat zou dat moeten leiden? Wel, dat zou moeten leiden tot vrijmaken van arbeidsuren. Dat wil zeggen dat mensen eigenlijk minder moeten werken om dezelfde zaken te kunnen produceren. In een kapitalisme, tot wat leidt dat? Dat leidt tot ontslagen. En juist tot het aantasten van het sociaal en economisch weefsel. Dat zijn zaken die je van langs zo meer ziet, vooral in de geïndustrialiseerde landen. Waar kunnen we nog groei hebben? In de groeilanden, hè, waar ze nog enorme gebreken hebben aan materiële goederen, aan waren, maar waar dat accentverschuiving naar vrije tijd en zo verder nog niet dadelijk aan de orde is. Dat is bij ons wel aan de orde. Hè. En dat kan niet gebeuren. Waarom niet? Omdat het winstprincipe daarin de weg zit. Dank u. Wordt hier heel veel gezegd natuurlijk waarop we kunnen reageren. Ik sluit mij inderdaad bij dat principe ook wel aan. Er zijn drie dingen die ik eigenlijk wel eens wil delen. Namelijk, we hebben het hier heel vaak over de markt en de marktwerking versus de overheid. In feite is dat niet helemaal juist. Het gaat over de volkomen concurrentiële markt als ideaal dat men voorop stelt. En daarin, waar men dan van assumpties heeft, de volstrekt rationele mens die geen eigen belangen heeft. En dus, met andere woorden, die volkomen concurrentiële markt die gaat dus in het belang van een ieder. Dat is natuurlijk een ideaalbeeld dat we weten dat niet opgaat. Waarom? Omdat die assumpties natuurlijk niet altijd opgaan. En er zijn bepaalde goederen en producten en diensten waarvan dat je zegt, met alle respect, maar op een volkomen concurrentiële markt gaat dat niet naar een ieder die er nood aan heeft. En dus bijvoorbeeld vooral naar collectieve goederen toe. Bij collectieve goederen heb je een soort van arbiter nodig. Heb je iemand nodig, zoals een overheid, maar daar kom ik dan direct over, want dat is ook zo'n groot begrip. Welke overheid? Hoe ziet die er dan uit? Maar dus je hebt in feite voor collectieve goederen, en dat bepalen we vanuit ons maatschappijbeeld. Dus dat staat boven de economie. Of de economie is daar een deeltje van, namelijk welke soort van samenleving willen we? Wat zijn collectieve goederen? Wat zijn goederen waar een ieder, onafgezien zijn sociaal-economische positie, recht op heeft? Onderwijs, cultuur, weet ik veel wat. En dus collectieve, ja, bijvoorbeeld. En dus met andere woorden, voor die collectieve goederen, daar kan je het niet overlaten aan een volkomen concurrentiële markt, omdat die gewoon een ander redeneringsprincipe heeft vanuit de winstmaximalisatie, vanuit het feit dat dus degene die kapitaal inbrengt en niet die arbeid inbrengt, een maximaal return moet hebben op zijn investment, is dat per definitie niet te verenigen. Je mocht dat zelfs eigenlijk een kapitalist niet kwalijk pakken dat hem dat doet. Maar dus met andere woorden, er zijn een aantal zaken die moet je gewoon weg onttrekken daaraan. En dan moet je dat in andere soorten van markten steken, zoals de sociale en solidaire markt, zoals de publieke markt. Dus dat zijn andere markten. Maar natuurlijk, als we het dan hebben over die arbitragerol van die overheid, is heel cruciaal de vraag, welke overheid? Want ook de neoliberalen hebben hun overheid, kijk naar Trump. Als het gevaarlijk wordt, dan is dat de grootste protectionist die daar rondloopt. Je sluit zijn grenzen,
Die zegt zelf wat er mag, wat er niet mag. Chinezen buiten. Met andere woorden, dat is puur autocratisch. Dus met andere woorden, pas op, hè, neoliberalen pakken wel ineens een overheid in huis als dat een zeer autocratische overheid is, die de elites, de welgestelde elites in de samenleving, gaat voor een stuk beschermen. Dus met andere woorden, alleen zeggen van de overheid maar moet... Maar Trump is geen neoliberaal, hè? Mercantilist, zou ik zeggen. Trump is geen neoliberaal, totaal niet. Maar... Wat we dus wel merken is dat eigenlijk, laten we zeggen, in ook het neoliberale denken, men soms het geweer van schouder verandert, wanneer in feite, laten we zeggen, belangen van bepaalde elites, ook kapitalistische elites, in het gedrang komen. Dus met andere woorden, in dat opzicht is het toch wel van belang om te zeggen, ja, we moeten een grotere overheid hebben, maar het moet misschien ook wel een andersoortige overheid zijn. Een overheid die inderdaad ook de verschillende belangen ook van sociaal-economisch zwakkere vertegenwoordigt. En normaal gezien zou dat moeten zijn, want daarom hebben we politieke partijen. Maar bijvoorbeeld wat mij altijd enorm is opgevallen, ik weet niet of dat bij de collega's zo is, dat zelfs in linkse politieke kringen men soms verschrikkelijk neoliberale ideeën gaat verkondigen. En economisch gezien dat ik denk van, ja, waar zijn hier de... linkse alternatieven, wilt je dat niet? En dan zeggen ze, ja, het linkse alternatief is onmiddellijk een volledig planeconomie. Nee, er zijn nog wel varianten ook. Dus ik heb zoiets van, voor mij is het vrij, heel cruciaal om toch te zeggen, alles naar een marktmechanisme, volkomen concurrentiële markt, ik maar denk natuurlijk dat niet. Natuurlijk niet. Er zijn andere goederen en producten die dat absoluut niet kunnen, maar... We moeten ons wel de vraag stellen welke overheid en welke soort van waarden en normen uit onze samenleving zou die overheid ter harte moeten nemen. En dat is denk ik ook veel... En dat vraagt dus eigenlijk opnieuw, zoals ik ook er juist aan een stukje zei, gewoon ook eens terug een debat daarover. En dus men moet niet vies zijn daarvan. Hè. Dus men zegt altijd van, ja, nee, links-rechts tegenstelling is voorbij. In een zekere zin wel, in een zekere zin niet. Het gaat over waardekaders. Want wat is economie? Het goed beheer van schaarse middelen. Wel, goed en schaars, dat zijn subjectieve gegevens die je vanuit waardekaders invult. Dus het wordt wel tijd dat je dat durft terugzeggen van over welke waarde gaat het. En wat betekent dat dan in feite naar het economische leven? Maar niemand bestrijdt dat collectieve goederen moeten bestaan. En zoals ik al zei, dat is de helft van onze economie. Heel veel geld wordt collectief beheerd. En dat is niet slecht, dat is goed. Maar de oplossing kan niet zijn altijd maar meer en meer. En ten tweede, een markteconomie, of het systeem dat je hebt, laat ook andere modellen toe. Je hebt de hele coöperatieve beweging die steeds sterker wordt. Denk in Gent, heb de Ener Gent. Een coöperatief voor elektriciteitsproductie, verduurzaming van huizen. En die hebben al duizenden en duizenden huizen geïsoleerd. Overal zonnestel gelegd, zijn bezig aan windmolens. De markteconomie laat dat toe. Dat je weggaat van de winst. De markt zegt niet, dat moet je principe zijn. De markt laat toe, als je kunt overleven, moet je doen wat je wilt. Moet je een ander principe hebben? Ik eis geen winst. Ik eis gewoon dat je kunt je lening terugbetalen. Dat is al wat de markt eist. En het staat ons als burgers vrij om dat soort dingen te doen. En mensen doen dat ook. Bijvoorbeeld in de landbouw zie je nu heel veel modellen van plukboerderijen. In de vrije markt, die beginnen gefinancierd te worden. Nee, dat is sociale en solidaire economie heel vaak. Dat is een andere economische... Ja, maar die krijgen ook een lening van een bank. Dan is dat een semantische discussie. Nee, dat is geen semantische discussie. Dat is een inhoudelijke discussie. Wat noemt je een markt? Hè? Dus ik vind niet dat de markt is, het moet winst maken. De markt is van mensen beslissen vrij te doen. Zonder overheid. Al wat vrij wordt beslist door mensen, niet door de overheid wordt opgelegd, is voor mij de markt. Dus je kunt ook discussiëren wat de markt dan is. En dan zie je dat er heel veel nieuwe modellen komen. Denk ook in de landbouw, heb je al zeer lang landbouwcoöperatieven die hun leden beschermen tegen fluctuaties van zeg maar, de melkprijs, dat ze samen beslissingen maken over hoeveel, wat investeren en zo verder. En daarnaast heb je een super winstgerichte landbouw die exporteert en die duizenden varkens heeft. En dan heb je de mensen die zeer duurzaam zijn, biologische landbouwers, en bestaat allemaal naast elkaar. En wat ik zeg is van, de nadruk moet verschuiven. Minder middelen en minder aandacht gaan naar die wereldwijde globaliseerde landbouw en meer naar de plukboerderijen, stadsboerderijen, biologische landbouw. Dus dat is een verschuiving van wat je naartoe wilt in je richting. En dat is niet zeggen van de markt haalt niet meer of de winst haalt niet meer. Ook zij moeten financieel overleven. Ook zij moeten financieel overleven. Ik ben zodanig aan het wemelen op die stoel, omdat dat zodanig veel... Maar ik wil natuurlijk een beetje een debat creëren. Dat zal wat hetzelfde zeggen, maar dat is niet maar een beetje saai eigenlijk. Ewald, jij wou nog reageren. Ja. Maar ik wil er nog één element inbrengen, namelijk... De discussie kan toch niet alleen gaan over wat is nu de meest...
hoe zorgen we dat er het meest keuze is, zowel voor consumptie als manieren van produceren? We staan natuurlijk ook voor een aantal uitdagingen. En daarvan is de klimaatuitdaging wel de grootste. En de vraag is, voor mij is dat een cruciale vraag, het is een politieke vraag. Hoe gaan we die transitie bewerkstelligen? Gaan we dat inderdaad overlaten aan de inventiviteit van individuele bedrijven die dan met allerlei technologische innovaties gaan komen? Of hebben we daar echt niet nood aan een planning? Namelijk, volgens mij is de discussie een beetje artificieel als het gaat over ja, soms een markt, soms niet, maar het hangt ervan af. Hé, want de markt, als ik als boer in de middeleeuwen met een overschot van mijn eieren naar, kom ik ook naar de markt. Maar die markt is natuurlijk iets anders dan de markt zoals we die vandaag kennen. En de vraag, voor mij, de centrale vraag is natuurlijk wel, hoe gaan we die collectieve problemen, hoe gaan we die oplossen? Kunnen we die overlaten aan de markt? Nee. En hoe moeten we dan die markt beperken? Het is een bedenking die ik mij maak. Maar Ewald... Nou, mijn opmerking ging meer over de discussie die net had plaatsgevonden. Ja, okay, maar... Maar ik kan deze vraag die jij opwerpt, die kan ik wel daarin meenemen. Omdat wat volgens mij... Wat het nadenken over een politiek alternatief voor de wijze waarop wij nu onze economie hebben ingericht in de weg staat, is wel degelijk iets van ideologie. Je noemde het volkomen concurrentie. We hebben, en we is zowel politici als veel burgers, hebben een beeld van de markteconomie die eigenlijk heel erg haak staat op hoe het feitelijk functioneert. Ik ben het met Koen eens dat als je door je oogharen naar onze sociaal-economische werkelijkheid kijkt, dat je allerlei prachtige burgerinitiatieven ziet, KMO's die hele mooie duurzame dingen aan het doen zijn en bereid zijn om dat te doen tegen relatief beperkte winsten. En die dat met heel veel idealisme aan het doen zijn. En tegelijkertijd vind ik het naïef om te denken dat dat die klimaatvraagstukken gaat oplossen. Omdat we tegelijkertijd ook te maken hebben met een politiek-economisch kapitalistische werkelijkheid die er totaal anders uitziet dan die situatie van volkomen concurrentie. En dat heeft voor een deel te maken met wat ik eerder al genoemd heb. De hechte relaties, de intieme, de knusse relaties die er bestaan tussen grootkapitalistische elites en politieke elites. En die politieke elites, dat zijn niet alleen maar neoconservatieve, rechtse neoliberalen. Dat zijn ook sociaaldemocratische neoliberalen. Diezelfde politieke elites, die onderhouden knusse, hechte, intieme relaties met economische elites. En dat leidt ertoe dat heel veel marktregels, als het ware op hun lijf, op hun belangen, gesneden zijn. Ik vind het persoonlijk altijd verbijsterend om te zien wat er in Europa plaatsvindt. Koen noemt de Green Deal. Het is niet een Green New Deal. Volgens mij is daarover nagedacht. Ze noemen het een Green Deal. En als je dan kijkt hoe die Green Deal tot stand komt, dan is dat in al die comité's waar een heel groot deel van de representanten afkomstig zijn uit het Europese grootbedrijf. En dan moet je gaan verwachten als burger dat de uitkomsten van die Green Deal beleid gaat worden dat indruist tegen de belangen van het Europese grootbedrijf. Nou, noem mij cynisch. Maar ik geloof er dus geen ene reet van dat dat gaat gebeuren. En dat zie je dus ook weer in die coronapandemie. Het zou in principe natuurlijk een mogelijkheid, een crisismogelijkheid moeten en kunnen zijn om de dingen totaal anders te gaan doen. Maar we doen het niet. We gaan KLM redden. We gaan Air France redden. En ja, op papier gaan we daar leuke voorwaarden aan stellen. Maar wij weten natuurlijk allemaal dat het belang van 30.000 werknemers veel zwaarder gaat wegen dan de toekomst van planeet en kleinkinderen en achterkleinkinderen. Dus al die groene, leuke voorwaarden die in die contracten vervat zijn, ja, die gaan waarschijnlijk boterzacht worden. En mijn hele grote vrees is dat door de feitelijke politieke economie van het kapitalisme, die aan de randen leuke, kleine, duurzame experimenten heeft van de KMO's en wat burgercoöperatieven, et cetera, dat
we feitelijk terug zullen keren naar business as usual. In feite dezelfde onhoudbare politiek-economische situatie als van voor 2020. Maar nu met een extra schuldenberg daarbovenop. Die de komende 10, 12, 15, 20 jaar nog een keer een extra motief gaat worden voor al die neoconservatieve, neoliberale middenpartijen. Om weer enorme pakketten aan versoberingsmaatregelen. Ze weten niet wat ze moeten doen. We hebben in Nederland 2 jaar onder Rutte 3 ons eindeloos suf geluld over hoe de vergroening van de Nederlandse economie zou moeten plaatsvinden. Er is alleen maar boterzachte convenanten en afspraken uitgekomen. En ik weet zeker dat de Nederlandse middenpartijen die wrijven in hun handen, want ze hebben de komende 15 jaar weer een nieuw programma, namelijk austerity, austerity, austerity. Daar draait het neoliberale kapitalisme op. Van de ene crisis in de andere crisis duiken, om weer opnieuw die austerity-maatregelen doorheen te kunnen jassen. Het is ordoliberalisme ten top. Maar Ewald, jij bent niet cynisch, je bent passioneel. Dat is het. Dat is positief, je bent helemaal niet cynisch. Ik ben helemaal niet boos. Je bent boos, hè? Ja. Johan had ook het woord gevraagd. Dus kan... Johan, jij wil ook nog reageren? Of... Ja, maar dat is nu al een tijdje geleden. Dus okay. Ik moet eigenlijk nadenken wat dat punt weer was. Ik denk dat inderdaad, maar we hebben het er al voor een stuk over gehad. Ja, je spreekt daarover de mogelijkheden voor binnen een markteconomie andere vormen dan het winstprincipe te hanteren. Maar ja, dat is in de marge. De essentie van het kapitalisme is winst produceren. En dat is in een kader van een cyclus. Dus gemaakt, geproduceerd winst. Die winst moet gerealiseerd worden op de markt en die moet dan terug geïnvesteerd kunnen worden. Zo zou het moeten functioneren. En daar hapert het. Op één van die drie punten hapert het. Wat is het alternatief? Wacht. Maar. Als bedrijven niet moeten een investering terugverdienen, wat organiseren dan? Dat is toch gemakkelijk te zeggen, winst is fout. Sorry, winst met de juiste prijs is een... Ik ben voorstander van een planeconomie. Maar niet een planeconomie. Daar wil ik dus totaal niet in. Maar ja, maar ik dat heb is... gezien, ben er geweest, maar ja, dan zit... daar voilà. Uit. Nee, maar dat is fout. Dan moeten we gaan kijken en dan moeten we een beetje... Dan moet kijken, ik ben er geweest, Ja, maar natuurlijk. Dat is mijn studieobject. Ja, laten we dan naar het reëel bestaande... planeconomie, want je hebt planeconomie en planeconomie, net zoals dat je verschillende vormen van markteconomie hebt ook. Want laten we eens balans maken van de markteconomie in de derde wereld. We hebben het daar nog niet over gehad. Vandaag zijn er meer dan 4 miljard mensen die van minder dan $5.50 per dag leven. Dat is meer dan de totaal bevolking in de jaren 70. Wereldbevolking. Dat is het resultaat van uw markteconomie. Maar laten we over Johan, de planeconomie... De enige overblijvende planeconomie is Noord-Korea, daar zijn ze het oosten van de wereld. Cuba kunnen zijn in Cuba, en dat, ik wil gerust Cuba naast Mexico zetten. Kwestie van het resultaat op vlak van gezondheidszorg. Ook in deze coronatijden. Hè? Kijk maar een keer, natuurlijk, Cuba is een eiland, ik weet het. Hè? Maar kijk naar de gezondheidszorg, naar het onderwijssysteem in Cuba. Vergelijk dat eens met Mexico. Wat een land is met een relatief hoger BBP. Ja, maar vergelijk maar met al, ja. Als je zegt van de Sovjet-Unie... Ik ben nooit een voorstander geweest van de Sovjet-Unie. Ik heb die periode ook meegemaakt. Ik ben er ook geweest. Hè? Waarom niet? Omdat de Sovjet-Unie is een plan... En hetzelfde uiteindelijk met China voor een stuk. Vandaag kun je dat niet meer zeggen. Dat is geen planeconomie meer. Alhoewel er nog veel centraal beslist wordt. Maar dat gaat over... Een ondemocratisch systeem. Dus men doet altijd of dat planeconomie en democratie niet samengaan. Dat is niet waar. Het is nooit zo tot uiting gekomen. En dan moet je kijken naar de geschiedenis. Wat is er gebeurd in de Sovjet-Unie in de jaren 20 vooral? Daar heb je het Stalinisme gekregen met een monolithistische politieke partij en zelfs een individu die de macht naar zich toetrok en die elke democratie fnuikt. Maar dat is geen automatisme. Ja, dat is wel een automatisme. Nee, dat is geen automatisme, want dan is even min een automatisme lekker dat democratie en kapitalisme samengaan. Je hebt dictaturen gehad die op een puur kapitalistische basis werken. Ik weet geen enkele planeconomie die niet geëind is een dictatuur, en dat is een goede reden. Maar jullie allebei een vraag stellen. Ja. Koen, heb jij problemen met private machtsconcentraties? Ja, absoluut. Kijk, multinationals zijn natuurlijk eigenlijk ook een planeconomie. Tuurlijk. Ja. Tuurlijk ben jij niet bevreesd voor... In een planeconomie heb je een gigantische publieke machtsconcentratie. Is dat niet griezelig? Dus ik bedoel, ik ben geen liberaal, maar ik ben wel voor een deel
anarchistisch. Ik vind het heel erg angstaanjagend als er zowel private als publieke concentratie zijn. En dat is allebei is dat een probleem. Dus het gaat om accentverschuivingen. Ik denk dat we moeten constateren, en volgens mij is Koen het daarmee eens. Hij is een aanhanger van een markteconomie, maar hij maakt zich ook grote zorgen over de gigantische private machtsconcentratie. Dus dat moet opgebroken worden. Ja. Maar ik denk dat een publieke machtsconcentratie in de vorm van een planeconomie niet een goed antwoord is op dat vraagstuk. Maar de opbreken van de machtsconcentratie in het kapitalisme, vergeet het. Kijk naar wat dat Vestager, op welke muren dat ze botst. Als ze Apple wilde aanpakken, als ze al die grote bedrijven... Ze zijn alleen geslaagd om de kwestie van Fiat, een fiscale constructie opgebouwd had in Luxemburg, om die aan te pakken. Maar al de rest loopt ze tegen muren. Die machtsconcentratie, men heeft in de tijden IG Farben opgebroken na de Tweede Wereldoorlog. Dat kan dus wel, want aan het einde van de 19e eeuw is het in de Verenigde Staten op grote schaal gedaan. De trustbusting, en er is heel veel populistische wetgeving. En wat is het gevolg? Dat er opnieuw concentratie en centralisatie komt. Maar als je door je ogenharen door de geschiedenis naar de geschiedenis van het kapitalisme kijkt, kan je niet zeggen dat het ten principale niet kan. Wat je wel kan zeggen is dat het politiek niet altijd mogelijk is om dat te doen. Maar het is in principe mogelijk. De Europese wetgeving zou in principe daar ook toe in staan. We zitten nu in een golf van stijgende concentratie, maar we hebben ook een golf van dalende concentratie gehad. En dat is de gouden eeuw waar je het over had. De gouden eeuw, de gouden van de jaren 50 tot de jaren 70. Dan had de dalende concentratie meer en meer. Precies. Die wetgeving dat werd. Nee, dat is feitelijk aantoonbaar. En daar is heel veel onderzoek over. En dan is dat omgedraaid. Dus wat ik zeg, we moeten de regels weer veranderen. We moeten weer die regels inbouwen dat de concentratie wordt weggeduwd. Dat de kracht... Het is politiek. Dat is politiek. Het is politiek. Mag ik even... Nathalie wilde ook al lang iets zeggen. Zeker. Wat een verademing, dank u wel. Ik bedoel, goed dat er moderatoren zijn, maar ik bedoel, het was wel een mooi schouwspel. Ik kom eigenlijk terug op het feit, Koen, wat jij zegt, hè, namelijk dat je zoveel mooie voorbeelden ook hebt van het marktwerking, zoals die coöperatieven enzovoort. Dat is nu eigenlijk juist heel cynisch, want dat is de sociaal-solidaire economie die zich bewust onttrekt aan het neoliberale marktmechanisme. Want zij hebben heel andere principes. Er is heel veel onduidelijkheid over wat sociaal en solidaire economie is. Het is een niche die ongeveer 2 eeuwen geleden is ontstaan. Dus dat is in feite in de 18e, 19e eeuw. En dat waren zeer verlichte ondernemers. Verlichte ondernemers die toen eigenlijk naar de uitwassingen van de industrialisering hebben gezegd, dit kan niet. En dat was eigenlijk heel avant-garde, want wat zeiden ze? Wat kan niet? De armoede en de ongelijkheid, vooral ook naar vrouwen en kinderen en ongeletterden of mensen die niet geschoold waren. Duurzaamheid, de vervuiling. Dus ze zeiden, dit is gewoon funest. Ze zeiden toen al die fossiele brandstoffen een heel negatieve impact hebben. 2 eeuwen geleden, hè. Dat was een niche van ondernemers die uiteindelijk hun eigen ding hebben gedaan, die zich geïnspireerd hebben politiek gezien op de utopische socialisten. Ze hebben zich geïnspireerd op de linksliberalen en nadien op de christelijke arbeidersbeweging. Dus er was een politiek draagvlak, maar dat was een kleine niche. Maar een kleine niche die gewoon enorm populair is geweest en enorm veel succes heeft gehad. Bijvoorbeeld Godin, die is internationaal geworden met zijn economisch model dat volledig... Los stond, want hij had een hekel aan een marktmechanisme en hij zegt, de markt, hij zegt, dat is een volkomen concurrentiële markt en dat is eigenlijk diegene geïnspireerd vanuit een neoliberaal denken en ik wil dit niet. En zij zei, maar dat gaat niet lukken, hè. Dat is utopisch. De man heeft een eeuw lang zijn bedrijf staande gehouden, is internationaal beroemd. We kunnen altijd in Giezen gaan bekijken wat hij heeft gedaan voor zijn arbeiders bijvoorbeeld. Zijn de principes van de sociale en solidaire economie. En het eerste principe, Koen, is van de sociale en solidaire economie, arbeid staat boven kapitaal. Dus met andere woorden, geen winstmaximalisatie, maar een maximalisatie van inzet, appreciatie, groei en ontwikkeling van arbeid. Dus met andere woorden, wat dus heel cruciaal is, is dat zij zeggen, zelfs al hebben wij kleine winstmarges, wij vinden dat niet erg. Want het gaat niet zozeer over kapitaalinbreng vergoeden, maar vooral ook voor arbeid, omdat eigenlijk arbeid en kapitaal allebei... Leg niet in de mond dat je helemaal niet gezegd hebt. Met andere woorden...
Zij hebben dus gezegd, wij gaan vanuit een ander denken gaan. Ze hebben zich heel expliciet tegenover het neoliberale gepositioneerd. Ze zeggen van, wij geloven echt dat als arbeid belangrijker wordt dan kapitaal, dat dat kan. Tweede belangrijk principe in die tijd, ik heb het dus over 2 eeuwen geleden, was informatie, doorstroom, asymmetrie en participatie van onafgezien wat uw inbreng is. Arbeid of kapitaal, dus niet alleen de aandeelhouders, maar ook degenen die arbeid inbrengen. Hoe klein, beperkt dat dat ook is, je hebt recht op in feite een stukje inspraak in de beleidsvorming. Bij Godin was dat bijvoorbeeld ook zo, dat al de belangrijke beslissingen werden genomen, uiteraard vanuit heel de organisatie. Dus met andere woorden, dat zijn 2 principes die de sociale economie voorop stelt, die ideologisch expliciet afstand neemt van het neoliberale denken in de zin van hun volkomen vrije marktprincipe. Daarbij komt dan nog, en dus daar zijn ze ook heel avant-garde in geweest, zij hebben ook gezegd van, er is ook een maatschappelijke inbedding. Wij moeten ook zorgen dat in feite één ieder, onafgezien zijn positie, moet deel kunnen uitmaken van de economie. Zowel als producent als als consument. Met andere woorden, zij pleiten toen al voor een inclusieve, solidaire economie. Dat wil zeggen, zelfs mensen die bijvoorbeeld beperkingen hebben in zaken hun arbeid, mentaal, fysiek, die moeten een plaats krijgen in ons arbeidsproces. En dat betekent ook inderdaad, zij kunnen misschien niet zo snel werken, ze kunnen niet al die dingen doen, maar ze hebben daar recht op. En wij als ondernemers moeten hen ook een plaats geven in onze organisatie. Dus dat wil zeggen, de eerste 2 principes gaan heel duidelijk naar een ander ideologisch model. Het derde principe gaat heel duidelijk naar dat inclusief en solidair. En het 4e principe, toen al, was toen, wij moeten naar een duurzame samenleving, een duurzame economie gaan. Dat wil zeggen, die ook garanties geeft voor toekomstige generaties en heel de wereld. Noord-Zuid-dialoog zit er ook in. Dus met andere woorden, dat zijn eigenlijk ondernemers geweest die heel bewust hebben gekozen voor een ander model. Nu geef ik toe, in de Vlaamse context gaat men meer op dat inclusieve inzetten, niet zozeer op dat ideologische. In Wallonië zet men op het ideologische in. In Zuid-Amerika zet men op het ideologische in. Daar komen echte coöperatieven tot stand, verbruikerscoöperatieven, productiecoöperatieven. Dus met andere woorden, we zijn al 2 eeuwen lang in een bepaalde niche op die manier ook een stukje aan het werken. Waarom? Omdat men dus inderdaad ook zegt van let op, markt, markt, markt. En dus wat je aanhaalt in de land, bijvoorbeeld heel veel organisaties in de circulaire economie, in de bio-industrie, in de duurzame industrie, dat zijn sociale en solidaire economieorganisaties die een heel ander economisch managementmodel hebben. Dus met andere woorden, wel, ik denk dat er toch nog een verschillend punt is in de zin van, het gaat over het feit dat sommige ondernemers ook wel zeggen van wij willen een ander soort van marktmechanisme, want ik zeg het nogmaals, het is niet markt versus, het is soorten van markt, net zoals soorten van planeconomie is. Maar dus wat dat heel cruciaal is, is dat je dus eigenlijk ook ziet dat zelf in het economisch bestel, en als het gaat over bijvoorbeeld, kunnen we ooit die dingen combineren, solidariteit, inclusieve economie, duurzame economie, dan zeg ik eigenlijk, ja, maar ja, pas op, er zijn al ondernemers al 2 eeuwen zo bezig, wereldwijd, die eigenlijk heel interessante modellen hebben waarin men probeert te overleven. Nu, het is niet gemakkelijk voor hen, want zij moeten wel overleven in een macro-kader dat neoliberaal is. En met andere woorden, wat gebeurt er? Die worden altijd gestigmatiseerd. Dus, ja, maar dat zijn geen echt ondernemers, hè. Dat zijn, ja, die proberen zomaar iets. Terwijl dat absoluut niet het geval is. Maar zij hebben het heel moeilijk om te overleven, en vooral in deze crisis, want zij hebben bewust heel kleine marge om te zeggen, wij herinvesteren dat in arbeid, in duurzame producten en diensten. Maar daar zal de overheid niet van zeggen van, ah ja, ja, maar ze hadden kleine winstmarges. Ze deden het eigenlijk al niet goed voor de corona, zouden ze het nu wel goed kunnen doen. Maar die doen dat bewust, die doen dat gericht, die draaien zelfs heel goed. Geen enkele profitorganisatie zou zo lang blijven overleven met zo kleine winstmarges. Maar dus met andere woorden, het is heel moeilijk om als alternatief systeem te overleven in een macrobestel dat neoliberaal blijft. En dat altijd die soort van reflex, ik noem het een beetje een neurose, heeft met altijd maar terug te gaan. En met andere woorden, alles wat dan maar enigszins alternatief ruikt, moet er aan geloven, is niet volwaardig als ondernemer. Maar alleen. Ja, ik trek het op flessen, maar ik doe dat bewust. Want ik heb die sector al jarenlang gevolgd in bijvoorbeeld nu de hybride samenwerking. Men zegt, laat die sociaal-economie-organisaties maar een keer samenwerken met de profit. Want ja, er zijn lacunes in de profit, er is te weinig arbeidskracht, ze kunnen misschien goedkope arbeidskrachten krijgen via de sociale en solidaire economie. Natuurlijk zeggen die ondernemers, ja, maar dat is niet de bedoeling, hè. Het zijn geen goedkope. Je moet er ook in investeren. En er komt een spanningsveld tussen in die samenwerking, waarbij blijkt dat sociaal en solidaire ondernemers bijvoorbeeld ook zeggen, ja, wij voelen ons eigenlijk toch niet altijd
gerespecteerd in zo'n macro-economisch kader dat anders is. En ik wil er gewoonweg maar op wijzen dat dus met andere woorden alternatieven ook wel best kunnen, buiten dan het feit door een meer overheidsgereguleerde organisatie. Je kunt ook dus vanuit sociale en solidaire economie. Dus er zijn heel wat alternatieven. Maar zolang dat dominant kader blijft wat het is en dat ook dat dominant kader een soort van machtsonevenwicht bevestigt, gaat er niet veel veranderen. Gaat er niet veel veranderen. Je moet daarop reageren. Ten eerste... Kortom, we moeten stilaan beginnen. Ik heb nooit gezegd winstmaximalisatie, en dat is net het punt. Het punt in de markteconomie, vind ik, is, je hebt winst nodig om te overleven. Niks zegt dat je winst moet maximaliseren. Dat wordt niet opgelegd, niet bij wet. Sommige bedrijven kiezen daarvoor. Maar je kunt inderdaad, het systeem heeft de mogelijkheid om te doen wat jij zegt. Ten tweede, je moet niet doen alsof ik dat niet ken. Ik ben persoonlijk geëngageerd in Inagent, een coöperatief, in Trivident, investeringsmaatschappij voor sociale en coöperatieve economie, waar we 3 miljoen euro op gehaald hebben om te investeren, in Triodos en in VZW Vize Hassen. Dus mijn persoonlijk leven ben ik volstrekt geëngageerd in die dingen. En ik zie dat burgers heel veel dingen kunnen doen en heel veel kunnen veranderen. Dus daar ben ik mijn persoonlijk leven mee bezig. Het is niet dat ik dat ontken, integendeel, ik draag eraan bij en ik bouw het uit. In al mijn vrije tijd. Daar ben ik mee bezig. Maar als we zeggen van het systeem moet veranderen, wat betekent dat? Natuurlijk moet het systeem veranderen. Het systeem verandert door hetgeen dat wij hier doen. Door mensen te overtuigen, door columns te schrijven, door met de overheid te praten, door mensen in te praten. Niet door gewoon boos te zijn, het zou moeten veranderen. En al die dingen die we doen, al die alternatieve dingen die we uitbouwen, in plaats van daar diminutief over te doen en verminderen, dat zijn de mensen die de meningen gaan doen veranderen. Ik heb daar het allergrootste respect voor. In plaats van te zeggen, het gaat nooit kunnen, want het kader valt niet. Nee, zij zijn degene die het kader gaan doen veranderen. En het is omdat dat soort dingen bestaan, dat je de Green Deal krijgt en dat je opinies ziet verschuiven van ook mensen die beslissingen maken. En het is er onderwijs. De mensen die nu studeren, zijn de beleidsmakers van de toekomst. Dus als we daar dingen beter uitleggen, en het zijn de kinderen van de beleidsmakers nu, zo verschuiven dingen. Dus ik vind dat raar, van ze proberen wel, maar het kader verandert niet. Wat, dat is hetzelfde, hè? Kaders veranderen door mensen. Ze zijn niet God gegeven, ze zijn niet in de grondwet geschreven, ze worden gemaakt door mensen. En daar speelt macht een rol, maar het zijn mensen, en door te discussiëren, en door dingen te doen, en dingen te proberen, en te experimenteren, daardoor veranderen kaders. En je moet ook niet doen alsof de overheid niets doet. Trivident wordt voor een stuk gesteund door de overheid. Een belangrijk stuk. En die investeren in een aantal van sociale werkplaatsen. In België worden zwaar gesubsidieerd. Ik denk dat we dit dus het is niet alsof de overheid dat volledig buiten het kader zat. Ik zou zeggen, nee, dat is deel van het kader. En misschien niet genoeg, en misschien moet meer zijn. En dat is dan onze taak, dat verschuiven. Maar we kunnen toch niet doen alsof dat we in pure machteconomie zitten, dat die allemaal worden eruit gekanjerd. Nee, die worden actief gesteund. En misschien op de juiste manier, misschien genoeg. En dan moeten we dat verbeteren. Ik ga nu mijn geweldsmonopolie inzetten. Ja, zeg het. We moeten nu tijd nemen om te pauzeren. Binnen 20 minuutjes gaan we verder over de vraag van iedereen is het over eens dat er van alles moet veranderen. Hoe gaan we dat nu precies doen? Welke machtsopbouw en dergelijke meer? Dus stel voor dat we dan na de pauze doen. We gaan nu 20 minuutjes pauzeren. Ik vind het zeer goed.
Welke camera is degene waar ik de ik-figuren weerspiegeld word? We staan aan. Beste vrienden van internet, dag nummer 4 van de Gentse debatten, denk ik. 4 of 5, ik weet het niet meer. 4. En vandoor economie, dus ik zing een liedje. Als het over economie gaat, kan het niet anders dan het liedje van Walter de Buck zingen. Ten zal van macht, ten zal van geld. Het is al van macht, het is al van geld, van schoenen woorden en van geweld. Het is de woorheid niet die telt, als je de woorheid maar niet vertelt. Al was het maar op een voetbalveld, als je de woorheid maar niet vertelt. Want ze zijn erop geveld, ik zou beter keer aan mijn liedje er beginnen. Want de tekst was heel schief. Voilà, we gaan er beginnen als de... Het is al van macht, het is al van geld, van schoenen woorden en van geweld. Het is de woorheid niet die telt. Oos gedrom, jongens, toch dat toch moeilijk zeg. Beste vriend van internet, beschomd dat ik ben. Dus juist had ik dat liedje te zingen en dan ging het allemaal en nu is een tekst weg. En ik doe altijd mijn liedjes van buiten. En dus nu stok ik mijn broek op mijn enkel, zit is mijn dag niet. Er is niemand opgesteld. Er zijn een slechte of wel een held. Oh, dat is nog terug. Het is al van macht, het is al van geld. Van schoenen woorden of van geweld. Er zijn een slechte of wel een held. Al was het maar op een voetbalveld. Hoe is je de woorheid maar niet verteld? Want er is niemand opgesteld. En het ons wordt erop geveld. Want wij zijn hier allemaal typen, moeten wij niet zo ver lopen. Kunnen kaas en vuil niet afstrupen, laat ons dus geen moeskes verkopen. Voelen maar het beste mee maar nagen, als ik voor niemand niet moest wagen. Als ik kan zeggen wat ik pasen, en als ik kan zingen op mijn eigen wazen. Ben ik geen zand in eigen land, het goed weer stoort toch aan mijn kant. Al was het in mijn eigen trant. Paas dolinen op uw jagen, op uw sens en profaatjes kragen. Voor de rest stuurde je aan niets, hoe is ge mooi vijfcents verdiend. En die geeft hij z'n vriend. En zelfs al gooit de wereld uit, dat al hij ze gienen uit. En nog liever duurt dan ruut. Maar wij zijn hier allemaal typen, moeten wij niet zo ver lopen. We kunnen kaas en vuil niet afstrupen, laat ons dus geen moeskes verkopen. Voelen maar het beste mee maar nagen, als ik voor niemand niet moest wagen. Als ik kan zeggen wat ik pasen, en als ik mogen zingen op mijn eigen wazen. Ben ik geen zand in eigen land, het goed weer stoort toch aan mijn kant. Al was het in mijn eigen voor een dag dat het zult begrijpen, ja toch stelde in uw billetjes knapen. In een wereld zonder bomen, zonder bloemen, waar geen vogels en geen vlinders niet meer komen. In een wereld waar niets nog kan leven, wel dat zult aan uw kinders geven. Van uw dromen en luchtkastielen zult Aline de brokken strielen. Morgen kinderen, ze gooien dan niet nemen. Ge zult Aline in uw woestijnen storen. Ja, uw kinderen, ze gooien dan niet nemen. Kom morgen vliegen naar de morgen. Ja, uw kinderen, ze gooien dan niet nemen. Zult Aline in uw woestijnen storen. Ja, uw kinderen, ze gooien dan niet nemen. Kom morgen vliegen naar de morgen. En blijf door.
Dank u voor dit warm en hartelijk en, ik meen ook te herkennen, vergevingsgezind applaus. Het is met een dag, die dames en heren, maar ja, daar zijn Hens Fiesten al 5 dagen bezig. En ik heb hier zworen Hens Fiesten, dat kon ik in mijn zwiet afkruisen. En nu, beste vrienden, zing ik een lied ter gelegenheid van een andere economische rampspoed dat ons allicht aan het overkomen is, namelijk de Brexit. Ik heb een liedje geschreven waarin ik mijn verdriet uit en de Britten, zowel de Welshmen als de Engelsen als de Schotten, toch oproep om te blijven. Maar ja, het is niet meer helpen. Best friends in the UK, don't leave, let us not alone. We hold so much from you. That Brexit thing, oh, begin there not on. You'll walk right in your accident. Let's stay by one, it doesn't give that you can know Dutch. We the Flemings, we all can English. We all learned up school, together out, together home, with the Englishman, the Welshman and the Shot. Stands us not on that you clean your shovel off. We think you're not good wise. But hey, dear friends, you will be always welcome here, whether or no weather. Voilà. Bedankt, Wim. De Brexit is daar straks ook al even ter sprake gekomen. Nu, voor het laatste deel van het debat wil ik eens inzoomen op de vraag. Enfin, er is blijkbaar er is over veel dissensies in het panel, denk ik, maar er zijn over een aantal dingen wel consensus. Namelijk het idee dat er iets grondig fout is met de manier waarop dat vandaag zeg maar een collusie is van macht tussen enerzijds het groot kapitaal, het groot bedrijf en de politieke macht. En hoe moeilijk dat het ook maakt om dingen ten goede te veranderen. Want er zijn natuurlijk allerlei ideeën over wat we zouden kunnen doen. Niet noodzakelijk om die markt, of wat het ook mogen zijn, in te perken, maar om daar toch grenzen aan te stellen. En ik wil eigenlijk eerst een keer naar Johan gaan, omdat Johan zelf actief bezig is geweest en nog altijd is rond dat idee van rechtvaardige fiscaliteit. Want wat we natuurlijk zien vanaf de jaren 90 is samen met die neoliberale globalisering is inderdaad een grote verschuiving van fiscaliteit, namelijk weg van het belasten van inkomens uit kapitaal, uit winst. En het is natuurlijk noodzakelijk om die zeg maar om die olie, om de lijnen in de geglobaliseerde economie, om die zo smooth mogelijk te laten verlopen, zoveel mogelijk kapitaalstransfers mogelijk te maken. En natuurlijk is er binnen de anti-globaliseringsbeweging of de anders-globaliseringsbeweging is er altijd natuurlijk die roep geweest om daar op een of andere manier iets aan te doen. Ik herinner mij in Attac in Vlaanderen dan toch, een van die een slogan was zand in de machine. En zand in de machine was onder meer de Tobin-tax. De bedoeling was om daar inderdaad daar toch banden te leggen aan die mobiliteit van kapitaal. Nu, Johan, bijvoorbeeld na de crisis van 2008 herinner ik mij dat er hoop was, ook binnen de beweging, misschien was die naïef, dat gelet op de financiële crisis, dat daar toch iets ging gebeuren. En we hebben eigenlijk gezien dat daar weinig van in
is terecht van in huis gekomen. Kan je daar iets meer over vertellen? Wat daar de mechanismen... Je bedoelt over dat er fiscale rechtvaardigheid niet op de agenda gekomen is, ook nog lokaal of nationaal, nog... Nee, in tegendeel, want als je kijkt, de maatregelen die genomen werden na 2008 was, ja maar, we moeten zorgen dat de economie blijft draaien, dus moeten we zorgen dat de ondernemingen niks in de weg gelegd wordt, ook niet fiscaal. En men ziet, van de laatste maatregelen in 2017, als ik me niet vergis, en ingang vinden vanaf 2018, is een verlaging van de vennootschapsbelastingen in België. Dus, maar dat is al begonnen vanaf de jaren 80 eigenlijk, hè, met de bevrijdende roerende voorheffing in te voeren. Dus dat is eigenlijk al iets dat vanaf de jaren 80 ingang gevonden heeft om het zo weinig mogelijk fiscale hinderpalen te leggen voor bedrijven en voor bedrijfswinsten, zeg maar. Nu, wat kun je daaraan doen? En wat voor voorstellen zijn er op dat vlak mogelijk? Wel, eigenlijk zouden we moeten teruggaan naar het oorspronkelijk idee van de fiscaliteit in de personenbelasting, namelijk dat je het inkomen globaliseert. Dus die bevrijdende roerende voorheffing is eigenlijk een breuk met de globalisering van je inkomen. Wat betekent dat? Je gaat het totale inkomen van een persoon bekijken en dan gaat je zeggen van hoe moet je dat nu belasten? En gaat belasten op een progressieve manier. Dat wil zeggen, naar lang dat je meer hebt, gaat je meer belastingen betalen en dus krijg je eigenlijk een progressieve belastingsvorm op inkomen. Dat is eigenlijk vanaf de jaren 80 niet meer waar, omdat je een deel van het inkomen, namelijk inkomen uit kapitaal, een heel ruim, vrijstelt van nog mee te tellen voor de personenbelasting. Men heeft daar een aparte belasting voor ingevoerd. In het begin was dat 15%. Men heeft vanaf 2008, ook daarvoor heeft men al een aantal verhogingen ingevoerd. Ik denk, nu zitten ze aan 30% op belasting van oproerend vermogen. Maar bijvoorbeeld op huren, bijvoorbeeld, wat eigenlijk huurgelden aan personen wordt nog altijd belast op basis van het kadastraal inkomen. En niet op de eigenlijke huurinkomsten. Dus je krijgt eigenlijk door het deglobaliseren van het inkomen krijg je eigenlijk een lagere belasting voor iemand die voornamelijk zijn inkomen haalt uit kapitaal. En voor de mensen die werken, ja, die blijven in feite zitten met de gewone belasting. Maar de grondslag vermindert. Hè? De grondslag vermindert. Dus globalisering van het inkomen in de personenbelasting, denk ik, is een belangrijke maatregel dat je zou kunnen nemen om het structureel te veranderen. Er zijn andere maatregelen mogelijk, bijvoorbeeld de meerwaarde. Je hebt bepaalde inkomens die niet belast worden. Bijvoorbeeld meerwaarde uit aandelen worden niet belast. Het typische voorbeeld daarvan is Mark Koeken in de tijden, toen hij zijn Omega Pharma verkocht. Hij heeft daar een meerwaarde op gehaald. Als ik mij niet vergis, was dat een 800 miljoen. Dat was onbelast. Daarvoor is er nog het geval geweest van... Je hebt verschillende gevallen op dat vlak geweest. GBL, die aandelen verkocht in een Duitse mediabedrijf, ik ben nu even de naam kwijt, heeft daar miljarden meerwaarde uitgehaald, onbelast. Andere zaken dat je zou kunnen aanpakken en dat voor een stuk aangepakt geweest zijn omdat Europa daartegen in kwam, dat was de notional interest aftrek, waarbij dat eigenlijk men ervan uitging dat een bedrijf die zijn eigen vermogen had, dat eigenlijk een stuk geleend zou zijn, fictief geleend. En dus dat er kosten mee gepaard gingen. En dus zeggen ze van, kijk, we gaan een bepaald percentage, en dat hangt samen met de rentevoet op lineaire obligaties op 10 jaar, we gaan een percentage van dat vermogen, van dat eigen vermogen, gaan we aftrekken van uw fiscale winst. Voor bepaalde bedrijven betekent dat ze gewoon geen belastingen meer betaalden. Gewoon niks. Toen dat in vraag werd gesteld, vooral vanuit Europa, toen heeft men uiteindelijk de vennootschapsbelasting verlaagd. Maar dat is een tendens dat je in heel Europa ziet.
het verlagen van belastingen op ondernemingswinsten. Daarnaast kunnen we ook kijken van, ja, er zijn veel zaken die onrechtvaardig zijn en waar je structureel zou intussen kunnen komen. Maar ook het verminderen van het personeel om te controleren. Allee, voor werknemers is het eigenlijk tamelijk eenvoudig. Het inkomen is door de fiscus bijna automatisch gekend. Hè? Als men niet in het zwart werkt. Hè? Maar voor de rest is dat automatisch gekend. Dat is natuurlijk niet zo als het gaat over winsten, zowel van grote bedrijven als van kleine bedrijven. Dus op dat vlak moeten kunnen controleren. Wel, men heeft eigenlijk de controlemogelijkheden beperkt, gewoon door het aantal ambtenaren te verminderen. 10 jaar geleden zaten we rond de 28.000 mensen op financiën, niet allemaal controleurs. Ondertussen is dat gezakt tot onder de 20.000 op 10 jaar tijd. En dat is eigenlijk 2 keer Fort Genk die op 10 jaar tijd verloren gaan aan personeel. Nu, voor een stuk kunnen automatiseren, kunnen zeggen van we gaan de controles, enfin, het werk digitaliseren en vervangen door computerwerk, maar je kunt dat niet met controles moeten ter plaatse gaan. Dat moet door mensen gebeuren. Je kunt dat niet zomaar automatiseren. Dus daar is eigenlijk, en we merken dat ook als wij ons werk doen, dat we minder grondig kunnen gaan. We krijgen minder tijd per dossier. Als we de dossiers, de kwantiteit willen behouden, verliezen aan kwaliteit. Willen de kwaliteit behouden, dan verliezen aan kwantiteit. Dus controles gebeuren minder scherp. En dat heeft zijn gevolgen. Nu, dat zijn structurele zaken, of een aantal structurele zaken dat je zou kunnen doen om een verschuiving te kunnen krijgen en te zorgen dat uiteindelijk inkomen uit kapitaal terug meer belast wordt dan dat nu het geval is en dat er op dat vlak terug een grotere gelijkheid zou kunnen komen. Er zijn nog andere zaken, maar enfin, we kunnen het zeggen over het tax shelter, over de speciale rechten die er bestaan voor de zeevaart, de tonnagetax. Er zijn verschillende zaken die maken dat eigenlijk op dat vlak de mensen die van kapitaal leven eigenlijk minder belast worden. Als men kapitaalverminderingen doorvoert in bedrijven, hè, en die sommen gaan naar aandeelhouders, dan is dat onbelast. In tegenstelling tot dividenden. Bijvoorbeeld grote bedrijven zoals Nierstar hebben dat systematisch toegepast. In plaats van dividenden uit te keren, hebben ze kapitaalverminderingen gedaan, specifiek voor de aandeelhouders. En soms terzelfde tijd met kapitaalsverhogingen. Hoe raar dat ook mag klinken, maar gewoon om de aandeelhouders te kunnen uitbetalen zonder dat ze belast werden, gebruikt men die tukken. De vervenootschappelijking van een aantal vrije beroepen is ook zoiets. De vennootschapsbelastingen liggen een pak lager dan de maximum belastingsgoed in de personenbelasting. Daardoor krijg je ook eigenlijk een onrechtvaardigheid. Iemand die een vennootschap kan oprichten, die daar voldoende kapitaal voor heeft om dat op te richten, betaalt uiteindelijk minder belastingen. We geven dat ook in onze vormingen als ACOD. Met cijfervoorbeelden, dus uitgewerkt. We gaan dat hier niet doen, dat is te uitgebreid. Maar dat zijn een aantal zaken waar je op zou kunnen werken. Nu, wat kunnen fiscaal doen? En ik neem aan dat eigenlijk ook een stuk een vraag is. Wat zou de fiscaal kunnen doen om de gigantische overheidstekorten die vandaag ontstaan door het bestrijden van de coronacrisis, om die niet te laten escaleren? Want vandaag zitten we, de laatste cijfer dat ik gezien heb, is dat we met een overheidstekort zitten van 53 miljard euro. Dat is gigantisch. Dat is 12,3% van het bruto binnenlands product. Dat is ongezien in België. Dat vertaalt zich ook in een toename van de overheidsschulden. Die worden nu berekend op het einde van 2020. Verwacht men 122% van het bruto binnenlands product. Men zou kunnen zeggen van ja, bon, dat is allemaal niet zo erg. Maar ik denk dat dat wel erg is, omdat dat een aantal gevolgen heeft voor de overheid die zijn middelen niet meer kan inzetten om een aantal zaken te doen. Bijvoorbeeld geld geven voor gezondheidszorg, geld geven voor
de sociale economie en vooral om klimaatbestrijding aan te pakken. Dus ik denk dat we op dat vlak zouden moeten gaan naar een bijdrage van de mensen die over enorme vermogens beschikken. En ik heb het dan eigenlijk over de 10% rijkste, meest vermogende Belgen. En dan nog men zou dat een substantiële vermogensbelasting moeten doen die uitzonderlijk is, die substantieel is, maar uitzonderlijk. En die ook progressief is, want de inkomensverdeling is ongelijk in België, maar de vermogensverdeling is nog veel ongelijker. Nu, het is heel moeilijk om vandaag daarover schattingen te maken van hoe die vermogensverdeling juist is. Juist omdat men nog beschikt over een vermogenskadaster, nog beschikt over de mogelijkheden om het bankgeheim volledig op te heffen, zodat ambtenaren gemakkelijk kunnen controleren waar dat geld zit en wie dat het geld heeft. En ook omdat er politiek geen wil is om daar iets aan te veranderen. Groen heeft een voorstel ingediend om een vermogenskadaster op te stellen, eigenlijk een relatief goede zaak is. Maar dus, zo'n substantiële vermogensbelasting, dat zou eigenlijk moeten voor de linkerzijde, en ik spreek dan over de middenveldorganisaties, vakbonden, milieuorganisaties, dat zou eigenlijk een van de belangrijkste eisen moeten zijn vandaag. Niet dat dat fundamenteel de problemen oplost, maar het maakt dat er terug ademruimte komt voor een overheid die ze vandaag niet meer heeft, om een beleid te voeren, om zaken aan te pakken zoals klimaat, de klimaattoestanden, en dat collectief te kunnen doen, dat niet moeten overlaten aan individuele initiatieven, maar dat echt als maatschappij te kunnen organiseren. Dus wij stellen eigenlijk binnen ACOD Financiën stellen wij eigenlijk voor een belasting die ongeveer de overheidsschuld terug zou brengen met een 20%. Dat komt neer, vandaag ruw geschat, op een vermogensbelasting bij die 10% rijkste van 90 tot 100 miljard euro. Dat klinkt enorm veel, en dat is ook veel, maar als je kijkt naar het als percentage van het vermogen, en er zijn een aantal benaderingen die daarvoor gemaakt zijn, de beste studie tot nu toe die ik gelezen heb, en er zijn er recentere, veel recentere, maar de beste studies die het meest gedetailleerd gaan, is een van Jeff Fuchlen, die eigenlijk eind jaren 90 gevoerd geweest is, die ook een opsplitsing gemaakt heeft van de laatste 10% vermogenden en eigenlijk van dat deciel overgaan is naar de centielen en gekeken heeft hoe dat daar de verdeling was. Wel, als je dan zou kijken, een ruwe schatting betekent dat een 8 of 10% van het vermogen dat je eigenlijk zou als overheid terugcapteren van mensen die waarschijnlijk sinds de jaren 80 relatief weinig belastingen betaald hebben, in veel gevallen weinig belastingen betaald hebben, en dus eigenlijk een soort teruggave van iets dat ze zouden moeten doen. Daarboven hebben ze ook de grootste draagkracht en is dan die mensen vooral dat je het zou moeten vragen. Nu, we staan daar niet alleen met de vraag naar een vermogensbelasting, wel wat het grootte van het bedrag betreft, daar staan we. Allee, dat is een kwestie van overtuiging, want het grootste bedrag, denk ik, dat voor het moment in omloop is, spreekt men over 15 miljard. Ja, met 15 miljard kun je wel iets doen, maar het schiet tekort als je ziet wat de noden vandaag zijn en als je ziet dat je al met een overheidstekort zit van 53 miljard. Ja, dus enfin, de vraag is eigenlijk dan, ja, wie gaat nu die coronacrisis betalen? Allee, voilà. Dus dat is een centrale vraag. Je hebt zelf erop gewezen dat er een aantal voorstellen liggen. Enfin, over details kan natuurlijk gediscussieerd worden. Maar en er zijn ook al door andere mensen op gewezen, er ontbreekt dan politieke wil. Hè. We zien ook dat overheden met elkaar in concurrentie gegaan zijn van de jaren 90 en 2000 om precies zo gunstig mogelijke fiscale regimes aan te bieden aan bedrijven. En waar het ons verkocht was, dat gaat ervoor zorgen dat onze economie meer bloeit. Nu, meestal brengt dat niet zoveel op. Maar ik wil eigenlijk naar de politieke vraag gaan, gelet op het feit dat er binnen de partijpolitiek, of zeker bij de middenpartijen, weinig animo bestaat om daar iets aan te doen.
Wat zijn de stappen die kunnen vooruitgezet worden om daar toch iets te forceren? Is het zo dat... Want in 2008, denk ik, was er zo, tenminste bij het middenveld, toch een idee van dat nu ook de politiek het zou begrepen hebben. Dat er iets moest gebeuren, precies aan de manier waarop de fiscaliteit is georganiseerd. We zijn daar eigenlijk van een kale reis thuisgekomen, in zekere zin. Is het nu anders? Zijn nu de geesten rijp geworden? Rijp, ik weet het niet, maar... Dus wat je wel ziet, is in wat er gebeurd is, is... ze hebben de belastingen op arbeid een beetje verlaagd, maar niet gefinancierd. Wat er nu gehad is in de begroting. En de logica zou geweest zijn dat je andere dingen meer belast, zoals vervuiling en zoals kapitaal of vermogen. Maar dat is grotendeels niet gebeurd. Dus ze hebben het een tax shift genoemd, maar het was geen tax shift. Ja. Het was gewoon een belastingsvermindering voor op arbeid, wat vooral duidelijkheid een goede zaak was, maar je moet dat wel gefinancierd krijgen. Dus ik denk dat nu dat probleem heel acuut wordt, om inderdaad te gaan naar een vermogensbelasting. Maar ten eerste, wat er is gezegd, ik sluit mij aan bij enerzijds grote bedrijven. Het probleem is... Vennootschapsbelasting is vooral iets van grote bedrijven. Daarmee bedoel ik, grote bedrijven betalen bijna niks. KMO's betalen altijd redelijk wat. Dus, en dat gaat vooral over altijd andere mechanismen die worden gecreëerd om ze toe te laten niets te betalen. En je hebt er een aantal genoemd, maar het zijn nog andere, zoals interne banken, zoals transferprijzen, zoals thin cap rules, en nummer op, en nummer op, en nummer op. Dus daar moeten we Europees werk van maken. Als we een solidariteitsfonds kunnen maken, kunnen we ook met landen afspreken, hij geeft dat op, hij geeft dat op, gaan een aantal dingen gewoon afschaffen. Hè. En Europa is daarmee bezig, met het idee van belasting op basis van een minimale economische activiteit, daar is een directief over. Maar dat is nog altijd... Hè, zoals jij dat genoemd, te zacht of boterzacht. Hè. Maar het schuift duidelijk op en ik hoop dat het veel verder opschuift. Dat is één. De tweede over vermogen, wat niet is vernoemd, en wat ik eigenlijk veel belangrijker vind, is de hele discussie over erfrecht. Je ziet nu dat mensen met onroerend vermogen, en dat is in België een zeer groot deel van het vermogen, eigenlijk nauwelijks erfbelasting betalen, omdat er constructies zijn die dat toelaten. Eén is de kaasroute via Nederland. Een ander is het idee van burgerlijke maatschap, waarbij een familie iets steekt in een burgerlijke maatschap, die wordt overgedragen aan de volgende generatie en eigenlijk betaalt er niks als je het goed construeert. Dus eigenlijk heb je de situatie waarbij iemand, een gewone werknemer, die zijn tante sterft en hij heeft dat huis, die heeft een belasting van meer dan 50%, bij manier van spreken, als hij daarop moet betalen. Maar echt rijke mensen die 100.000 hebben, betalen eigenlijk nul, letterlijk nul. Je hebt heel eenvoudige constructies. Wat je bijvoorbeeld kunt doen, is je kunt zeggen van ik ga nu al mijn kinderen geld doneren. Doe dat via Nederland, zonder iets te betalen. Maar dat geld kopen die kinderen, de naakte eigenaar van de huizen. Ik hou het vruchtgebruik. Hans mijn leven ben ik een groot eigenaar van huizen. Ik krijg de huurhalden en zo verder. Ik betaal daar weinig belastingen op. En als ik sterf, verdwijnt het vruchtgebruik. Daardoor gaat dat legaal naar de kinderen. En die hebben al de naakte eigendom. En ze hebben dat gekocht met het geld dat ik al gedoneerd heb. Allemaal belastingvrij. Dus ik krijg een transfer van onroerend vermogen voor 0 euro van de ene generatie naar de andere. Dat is het cruciale probleem. De simpelste manier om vermogen beter te gaan belasten, dan heb je het voorbeeld van Albert Freyr. Wel, de grootste schande is Albert Freyr, toen hij overleed. En hoeveel miljard was het? 8 miljard vermogen had, dat zijn kinderen daar 0 euro belasting op betaald hebben. Dat is het probleem. Ons erfrecht is, en dat heeft ook niet te maken met sterke politieke belangen, ons erfrecht is zodanig geconstrueerd en maatschappelijk aanvaard met hele koterijen rond van adviseurs en vermogensplanners en nu maar op, dat als je rijk bent en je kunt adviseur betalen, dat je eigenlijk in essentie, op het moment overlijdt, je vermogen niet wordt belast. En dat is gewoon fout. Dat is gewoon fout. Daar moeten we echt mee ophouden. Dus in die zin ben ik het volledig met u eens. Het is fiscale rechtvaardigheid en die moet absoluut aangepakt worden. Maar dat is nog iets anders dan... Die vraag was eigenlijk ook van, wat moeten we nu doen? Hè? Wel, want natuurlijk, die ideeën liggen er. Ik denk ook bijvoorbeeld aan Piketty, die heeft een duidelijk... Een fundamenteel probleem is, staatsschuld zou geen probleem mogen zijn als het gaat over investeringen. Dus één ding, je hebt drie dingen genoemd. Je hebt gezegd klimaat, maar het ook genoemd gezondheid en nog iets anders. Hè. Gezondheid is iets dat recurrent is. Dat is een consumptieuitgave. En dat vereist een andere financiering dan klimaatuitgaven. Die gaan over investeringen, andere investeringen. Ik vind de manier waarop we investeren als overheid een stupide. We beschouwen investeringen als een kost. Maar het bedrijf doet dat niet. Hè. Elk bedrijf die investeert, wat is de kost? De afschrijving van de investering op 30 jaar. Maar een overheid die plots moet een investeringsstoot doen, moet dat behandelen als een kost. Maar dat is belachelijk. Het is geen kost. Dus ze zouden moeten een overheidsboekhouding hebben die investeringen
anders behandeld dan consumptie. En voor investering mag je lenen. Want je leent nu aan negatieve rente. Hè? Daar geleend aan negatieve rente. Dus een investering moet eigenlijk niets opbrengen. Moet gewoon zichzelf terugbetalen. Dat is voldoende om dat te kunnen terugbetalen als overheid. Om daar rendement van te halen. Dus we zouden veel meer moeten kunnen investeren zonder al die begrotingsregels. Maar dan staat de consumptie, dat is recurrent. Dan moet je rekening maken. Hoe ga ik dat recurrent kunnen financieren? En dan spreekt je over, moeten we niet inderdaad erfrecht aanpassen? Moeten we niet vennootschapsbelasting aanpassen? En die twee dingen moet je scheiden, volgens mij. Want niet alle schuld is problematisch. Schuld voor investering is niet problematisch. Is in tegendeel goed. En daar zitten we natuurlijk wel een beetje gevangen ook door de begrotingsregels die ons opgelegd worden, zeer stringente begrotingsregels. Vanuit wantrouwen van de overheid. Ja. Burgers hebben uiteindelijk via verkiezingen de opgelegd aan de overheid, omdat de overheid wantrouwen. Ja. En dat is een fundamenteel probleem als maatschappij, nee? Wantrouwen van de burgers en hun overheden. Maar we moeten van deels echt vanaf. Een investering is geen consumptie. Ja. Allee, moet ik nadenken hoe gaan generaties binnen 30 jaar op terugkijken, op onze situatie. We hebben een klimaatprobleem. We hebben een enorme investeringsuitdaging. De rente is negatief. En wat hebben we gedaan? Niets. Ja. Dat is toch echt ongelooflijk. Ja, zeker. Krankzinnig. Ja. Ewald. Nou ja, wat mij opvalt als je 2008 en 2020 naast elkaar legt, is dat je van 2008 nog enigszins kunt zeggen dat de crisis de elites als het ware overviel. En dat in de periode daarna er een soort wonderlijke intellectuele, academische, publieke zoektocht op gang kwam naar alternatieven. En die dus allemaal min of meer niet geïmplementeerd zijn, omdat die er op het moment dat er gehandeld moest worden, in de onmiddellijke nasleep van 15 september 2008, er eigenlijk niet zoveel lag. Ja, er was attack, ja, er was een Tobin-tax, maar dat was gek, links, geneuzel. Dat konden middenpartijen niet serieus nemen. Dus eigenlijk wisten die niet heel veel meer te doen dan wat ze daarvoor gedaan hadden. Maar nu, in 2020, hebben we een tamelijk omvangrijke bibliotheek van min of meer uitgewerkte ideeën, die inderdaad vooral betrekking hebben op de fiscaliteit, over hoe we gedragsveranderingen bij bedrijven, gezinnen en individuen en overheden teweeg zouden kunnen brengen. En dat moet dus allemaal gedaan worden via toch het belastingwetgevingsboek. En daar gingen de eerste twee bijdragen ook over. En het enige is, en dat wordt ook wel genoemd, het ontbreekt aan politieke wil om die ideeën, die institutioneel tamelijk gedetailleerd zijn, om die ook daadwerkelijk in dat belastingwetgevingsboek te krijgen. En dat is eigenlijk de grote vraag. Hoe komt het dat die politieke wil er niet is? Ik word daar dus ongelooflijk gedeprimeerd van. Want als ik dus naar het politieke debat kijk in den brede, de Verenigde Staten, Verenigd Koninkrijk, België, Nederland, Frankrijk, Duitsland. Op de een of andere manier lijkt het zo te zijn dat het merendeel van het electoraat wel gecharmeerd is van rechtse politieke verhalen en niet gecharmeerd is van linkse politieke verhalen. En dat kan ik nog preciezer maken. Men is wel gecharmeerd van eigenlijk alle politieke onderwerpen die er, ik ga dat heel cru zeggen, niet zo heel erg belangrijk zijn. En alle politieke onderwerpen die wel heel erg belangrijk zijn, die worden op de een of andere manier niet gepolitiseerd. Het gaat heel erg om gelijke erkenning voor andere keuzes op het gebied van levensstijlen. Om die term maar te gebruiken. Dat is eigenlijk waar het in het publieke en het politieke debat over gaat. Terwijl, hoe leggen we de buitensporige bewegingsrechten van de factor kapitaal aan banden? He, dat is nodig om het klimaatvraagstuk op te lossen. Dat is nodig om de ongelijkheidsvraagstukken op te lossen. Dat is nodig om belastingontwijking en ontduiking tegen te gaan. Dat is nodig om de arbeidsinkomensquote omhoog te helpen. Dat is nodig om iets te doen aan dat eindeloze benadrukken van loonmatiging als het meest effectieve groeimodel van landen als België en Nederland. Dat komt eigenlijk niet aan bod in het publieke debat. Dus, en,
En ik wil dat rechts niet verwijten, want rechts heeft er baat bij om het vooral te hebben over de gelijke erkenning van levensbeschouwelijke en levensstijlkwesties. Want ja, daar kunnen ze. Daar kan je, want in de achterkamertjes ondertussen gaat het neoliberale politiek-economisch beleid gaat gewoon door. Dus rechts doet het uitstekend, dat kan ik ze niet verwijten. Maar ik kan het links wel verwijten dat ze er maar niet in slagen om die doorgeschoten bewegingsvrijheid van de factor kapitaal tot het centrale thema van de verkiezingen te maken. We gaan in maart 2021 gaan we verkiezingen in Nederland krijgen. Ik weet nu al waar die over gaan. Waar gaan we op bezuinigen? Welke lasten gaan we verzwaren om de begrotingstekorten omhoog naar beneden te brengen en de staatsschuld naar beneden te brengen? En hoe gaan we om met Zwarte Piet en racisme en het slavernijverleden van Nederland? Daar gaan de verkiezingen over. Roetpiet. Ja, maar daar gaan ze over. Terwijl die kwestie, de doorgeschoten buitenproportionele macht van de factor kapitaal, lees het grootkapitaal. En dat kan je links aanwrijven. Links zou dit moeten doen. Kijk, rechts wrijft in zijn handjes en lacht in zijn vuistje. Zo willen ze het hebben. Ja, ga daar maar over lullen. Ga het maar hebben over, enzovoorts. Ik begrijp dat niet. Ik snap dat niet. Hoe komt het? Zijn we dan niet in staat om een aansprekend verhaal te vertellen? We weten wat we moeten doen. Kijk Piketty, kijk Stiglitz, kijk al die lui maar. Prachtige boeken. Overtuigend opgeschreven, voor iedereen te lezen. Maar de verkiezingsdebatten gaan er niet over. De pers schrijft er niet over. De parlementaire debatten gaan er niet over. Daar worden geen kamervragen over gesteld. Het gebeurt niet. Hoe kan dat? Ik snap het niet. Help mij. Ik weet het ook niet. Maar... Als mensen bang zijn, dan gaat het over identiteit. En rechts heeft dat goed begrepen. Ik wil eigenlijk daar een stukje op inspelen. Ik denk dat dat te maken heeft met het feit dat wij, als we het hebben over kosten en opbrengsten, die in het gedrang komen door de COVID-19, wij alleen naar kosten en opbrengsten kijken die een monetaire waarde uitdrukbaar zijn. Terwijl er heel wat kosten en opbrengsten zijn die, denk ik, heel direct mensen aanbelangen, maar waar ook linkse partijen het niet over hebben. Bijvoorbeeld als we het hebben over de mentale kost. De mentale kost, het vertrouwen dat weg is van producenten, consumenten, het vertrouwen in een toekomst, ga ik een toekomst hebben? De veerkracht, de motivatie, mensen die onder enorme stress hebben gestaan, die alles moesten combineren thuis, met thuiswerk, en kinderen en dergelijke meer, die mensen hebben verloren, die eigenlijk misschien zelf nu ook zitten van waar gaan wij naartoe? En ik denk dat eigenlijk de kost die je hebt van een enorm onzeker geworden en bang geworden arbeidskorps en ook kapitaalkorps, want ondernemers hebben dat eigenlijk ook, dat die kost eigenlijk nog enorm onderschat wordt. Ja. Ik denk, moest je die kunnen omzetten in wat dat eigenlijk zou zijn, hè? Als je zou zeggen, wat is de kost van angst om een toekomst uit te bouwen en te kunnen uitbouwen? Bijvoorbeeld, we kunnen zeggen, laat ons een relance doen naar de nieuwe duurzame sectoren. Maar als ik met een bang arbeiderskorps zit en een heel bang ondernemerskorps, dan gaan die stappen gewoon weg niet zetten, met alle gevolgen van dien. Dus dat zijn, denk ik, dat is eigenlijk belangrijk dat wij, als we naar economie kijken, we niet alleen mogen kijken naar kosten, en ik ga zo dadelijk het ook hebben over opbrengsten, die in monetaire termen uit te drukken zijn. Of we gaan moeten proberen die wel om te zetten in, weet je wat dat voor een kost is? Weet je wat voor een bedrag dat is? Dat zelfs immens groot is, dus daar moeten we iets aan doen. Hetzelfde met opbrengsten. Als ik kijk naar de informele economie die alles behalve plat lag, hè, dus er is van alles gebeurd, mensen hebben ook een soort van solidariteit opgenomen, hebben zijn allerlei dingen beginnen doen. Het gaat misschien over heel kleine zaken, dat gaat over mondmaskertjes, dat gaat over boodschappen doen voor elkaar, dat gaat over dingen delen, eten maken, waar dat dan eigenlijk verdeeld wordt onder andere. Maar dat is een soort van opbrengst die wij ook niet in kaart hebben gebracht. Hè. Dus zogezegd lag de economie plat, maar de informele economie lag alles behalve plat. Alleen hebben wij geen idee van, ja, wat was daarvan de opbrengst? Hoe zouden we dat kunnen uitdrukken? In de economie is er heel veel sprake om bijvoorbeeld meer gebruik te maken van de social return on investment. Hè. Dus je hebt return on investment, het financiële. Als we iets investeren, wat brengt dat op? Financieel, monetair. Bij de social return on investment zegt men, eigenlijk moet je alle soorten van opbrengst die er zijn in een soort van benadering
benadering eigenlijk kunnen zeggen van wat is dan een extra opbrengst die dat met zich meebrengt? Welke... En dan eigenlijk als je dat gaat doen, dan gaat ook een heel ander idee krijgen over de dynamiek die er in economie zit. Dus ik denk ook wel dat het een gemiste kans is dat links ook altijd mee gaat volgen natuurlijk in dat... Ja, het is natuurlijk het eerste waar we aan denken, hè? Iets wat financieel meetbaar is. Maar ik denk, probeer ook eens eventjes wat nog niet financieel meetbaar is, toch eens eventjes naar de voorgrond te brengen. En dan ga je over een heel ander soort van kosten en opbrengst, die volgens mij veel directer ook aan mensen gaan raken. En dan misschien zou het kunnen zijn dat ze wel, hè, je zegt dat wel heel mooi, of ze gecharmeerd zijn of niet gecharmeerd, maar dan gaat het wel over dingen die hen heel direct aanbelangen en dat heel veel mensen gaan herkennen als inderdaad, die kost die moet nog komen en inderdaad die opbrengst. Dus ik heb zoiets van, misschien moeten we toch wel eens ook fundamenteel durven nadenken over hoe we economische bedrijvigheid gaan uitdrukken, hè, en hoe we die gaan meten. En als we dat misschien op alternatieve manieren gaan meten, dan krijg je ook gewoon een heel ander verhaal. Een ander verhaal waar mogelijk ook links eigenlijk wel een stukje... Ja, terug vat krijgt op de samenleving. Het is maar een gedachte natuurlijk, maar ik vind het wel belangrijk dat we dat toch eigenlijk wel meer in kaart brengen. Ik weet niet hoe de anderen erover denken, maar... Ik wil daar nog iets anders over zeggen. Ik denk dat een van de voornaamste redenen is dat... ik denk dat heel veel politieke overtuiging nu gebeurt op andere platformen dan dit platform. Het gebeurt met kleine filmpjes op sociale media. Dat is wat er nu gebeurt. Dat gebeurt al 10 jaar. En de laatste 5 jaar is het extreem. Ik denk dat heel veel, laten we niet zeggen links, heel veel centrumpartijen hebben dat medium geweten. Omdat ze hun handen niet wouden vuil maken, omdat ze niet wouden aan beginnen, omdat ze de eer wouden hoog houden. Maar dat werkt niet. Het politieke debat en de politieke overtuiging vandaag de dag gebeurt daar. Daar is het slagveld. En ik denk dat we moeten begrijpen dat als je de strijd wil winnen, als je mensen wil overtuigen, moet je naar het slagveld gaan. Het slag komt niet naar je toe. Al die mensen, jonge mensen die op al hun apps dingen bekijken, zitten hier niet te kijken. We overtuigen ons eigen publiek. Dus ik denk dat middenpartijen moeten beseffen van, we moeten ook naar daar gaan. Je kunt dan zeggen, ja, maar dat is beneden mij. Nee, dat is niet beneden ons. Daar gebeurt het, daar moet je gaan. Laat het niet over aan de extremisten, niet aan de populisten. Claim dat terrein terug. Als je mensen alleen maar... Ik praat met mijn studenten. Mijn studenten zeiden mij, vlak voor de verkiezing, de week ervoor, werden wij gebombardeerd. Gebombardeerd door memes en filmpjes van zeer extreme partijen. En de middelpartijen waren niet te zien. Niet te zien. En die mensen zijn daar vatbaar voor. Ze lezen dikwijls geen krant of de kranten die ze lezen zijn op hun sociale media, geselecteerde artikels in een klein... echo-kamertje, ze krijgen de politieke boodschappen daar, al die affiches, al de rest, dat is allemaal niet meer van taal. Daar gebeurt het. En als we dat niet eindelijk keer doorhebben en daar ook de strijd gaan voeren, dan is het verloren. Dus de dingen die wij hier zeggen, moeten kunnen vertalen in een catchy filmpje. En dat kunnen ze zeer goed doen, bijvoorbeeld over fiscaliteit, bijvoorbeeld over de overheid en de politieke combines die gebeuren en te veel machtconcentratie. Kunnen ze zeer goed verpakken in boodschappen die mensen begrijpen. Dat doen we niet. We praten volstrekt boven hun hoofd. En dat verwijt ik onszelf. We zitten in onze ivoren toren en we communiceren niet naar die mensen toe wiens opinies ze moeten veranderen. Want zij zijn de beslissingsnemers van de toekomst. En dat is echt een probleem. Veel meer dan hoe dat we dingen berekenen en meten. We communiceren niet naar de mensen die we willen overtuigen. We communiceren naar onszelf. Is het alleen... Ik ga direct het woord aan Johan geven. Is het een probleem van communicatie? Enfin, want je zou kunnen zeggen van ja, de middenpartijen zijn daar niet, maar de middenpartijen zijn sowieso na de crisis van 2008 zijn niet verdwenen, maar zijn ingestort. Hè. Kijk naar het verhaal van de sociaaldemocratie is tekenend daarvoor. Hè. Die zijn gewoon ingestort. En heeft dat te maken met het woord angst en onzekerheid is al een paar keer gevallen. Ja, je kunt natuurlijk de onzekerheid die mensen vandaag voelen, kunt je ook niet. Die heeft ook een reële basis natuurlijk. Hè? Namelijk de angst. Hè? We zijn de eerste generatie, of onze kinderen zijn de eerste generatie die bijna zeker zijn dat ze gaan achteruit gaan ten opzichte van onze. Dus er is toch wel ook een materiële basis van die onzekerheid en die angst die niet kunnen. Ja. Maar hebben de middenpartijen niet meer recht aan reden en goede ideeën
om met die angst om te gaan. Misschien wel, om maar... Om achteruitgang te beperken. Ja. Veel meer dan de extremistische partijen. Ja. Maar de middenpartijen waarom zijn... zeggen we dat dan niet? De middenpartijen zijn toch het probleem, niet de oplossing. De middenpartijen hebben deze ideeën niet. De middenpartijen willen de boel bij zo laten zoals die is. Maar dus misschien communiceren ze niet omdat ze geen ideeën hebben. Nee, dat is ook de middenpartijen een probleem, zijn het probleem. Ja, Ik bedoel, dat is echt... Dat is echt die, hebben het, die hebben de politieke... machtsknoppen in handen en die zullen hun uiterste best doen om het allemaal zo te laten. En COVID-19 helpt ze enorm, speelt ze enorm in de kaart. Rutte is de meest populaire staatsman. Rutte, de neoconservatieve neoliberaal, is de meest populaire staatsman in Nederland sinds 1945. En die gaat die verkiezingen gewoon glansrijk winnen. En Nederland gaat gewoon weer hoppa, versoberingsbeleid voeren. En zal ervoor zorgen dat in de eurozone jullie dat ook gaan doen. Ja, Johan. Ja, hoop not. Maar, allee, ik denk dat we toch iets uit het oog verliezen. En dat, je hebt een breed middenveld. In Vlaanderen, als je kijkt, in tegenstelling tot Frankrijk, waar dat mensen zich eerder naar politieke, op het politieke terrein gaan begeven, in Vlaanderen, als je kijkt waaruit het protest zich, waaruit de... of waar proberen de mensen een frustraties, een problemen naar voren te schuiven, dan is dat in middenveldorganisaties en in eerste instantie de vakbonden. De vakbonden zijn vandaag winnen leden. Ze verliezen er geen. En dat lijkt zo contradictorisch met wat er gebeurt met politieke partijen, hè, die eigenlijk ter linkerzijde... PvdA is vooruitgegaan en serieus vooruitgegaan, in Wallonië ook. Maar de sociaaldemocratie is achteruitgegaan en serieus achteruitgegaan. Nu, waarom zijn die of wat zouden die middenveldorganisaties moeten doen? Wel, daar zou ik het voorbeeld willen nemen van 2014. In 2014, bij de opkomst van de nieuwe regering, de rechtse Zweedse regering, en de eerste plannen die bekend waren, organiseren de drie vakbonden een gemeenschappelijk front een opgebouwde campagne, waarbij dat ze aanklagen de komende besparingsmaatregelen en alternatieven te weinig, maar toch een aantal alternatieven naar voren schuiven. Wel, daar was geen sprake van een apathie bij de mensen. Ik ben akkoord, je moet goed communiceren en je moet alle communicatiemethoden gebruiken dat je maar kunt gebruiken. En soms wordt daarin tekort geschoten. Maar de vorm van de kwestie is dat je inhoud moet aanbieden. En je moet zeggen, van wat gaat het doen voor de gewone werkende mens? En dat is toen gebeurd in 2014. En dat is de deelname aan manifestaties. 120.000 mensen nemen deel aan een manifestatie in Brussel. Er zijn regionale staking geweest, er is een nationale staking geweest met gigantisch succes. En op dat moment werden ideeën zoals vermogensbelasting, wat voor mij crucialer is, omdat dat cruciaal is dan ik ben akkoord dat we aan het erfenis echt serieus moeten sleutelen. Maar vermogensbelasting is in de huidige fase, denk ik, crucialer om aan te werken, omdat dat onmiddellijk kan leiden tot bijkomende middelen. Je moet niet wachten tot iemand dood is, bij wijze van spreken. Dus toen op dat moment werd de vermogensbelasting kwam in de pers. Lucoene, toch een liberaal, hè, was net afgetreden als nationale gouverneur van de Nationale Bank. Die pleit niet voor een vermogenswinstbelasting, maar voor een vermogensbelasting in de tijd. Dus waarom? Omdat gans die sociale beweging op gang kwam. En dus dan komen de alternatieven van links aan bod en wordt er daar politiek naar gekeken. Maar als links zich niet beweegt met zijn inhoud en niet naar voren komt, ja, dan is het logisch dat rechts de agenda gaat bepalen. En dat is wat volgens mij moet gebeuren. Vandaar, allez, ik ben zelf syndicaal actief. Ik weet niet gemakkelijk is om mensen aan te zetten om daar rond te werken. Omdat er zijn al zoveel desillusies gekomen door alle gevechten uit het verleden, dat het risico groot is dat men er niet meer gelooft. Ja. Maar bij momenten verandert dat.
bewegen zoals hart boven hart. Allee, je kunt dan moeilijk zeggen dat de mensen apathisch zijn voor linkse ideeën. Dat is niet waar. En Jens, die periode van 2014 toont dat aan hoe dat je kunt mensen mobiliseren. En ik denk dat we daar naartoe moeten gaan. Maar je moet een duidelijke inhoud hebben. En je moet duidelijk kant kiezen. Net zoals rechts vandaag kant kiest voor groot kapitaal, moet links durven kant kiezen voor de 99% van de andere mensen. Hier, hier. Ja. Ik heb een beetje een aanvulling. Ik denk, dus ik hoor inderdaad naar die sociale media, het meer gaan naar iedereen en naar de hele samenleving. Dus dat middenveld die inderdaad dat nu laat links liggen. Links laat het links liggen. Ik denk dat er alleen nog een bijkomend probleem is. Dat is dat we eigenlijk terug werk moeten maken van de economische geletterdheid in onze samenleving. We hebben heel vroeg de neiging om alles wat met economie te maken heeft in heel moeilijke bewoordingen buiten de samenleving te plaatsen. Terwijl in feite dat is goed beheer van schaarse middelen om ons dagdagelijkse behoeften te voldoen. Dus in feite, of dat mensen nu het hebben over economie of hun gras afdoen, in feite is dat hetzelfde. Dus ik bedoel maar, wij moeten dat economisch denken. En wat is economie? Wat betekent dat? Over wat gaat dat dan? Dat moeten wij terug op een manier in uw samenleving brengen en verankeren, zodat ieder daar ook mee kan meedenken en meepraten. Ik denk dat dat ook iets is wat eigenlijk het middenveld heel vaak niet in overweging neemt, namelijk op welke manier kunnen wij eigenlijk mensen terug economisch geletterd maken, dat gewone mensen ook kunnen meepraten over en dingen verstaan. Nu is dat allemaal ver van mijn bedshow. En ik denk dat daar een heel grote opdracht ligt in het onderwijs, dat eigenlijk ook in het onderwijs de economische geletterdheid terug, laten we zeggen, op de agenda moet staan. En ook dat dat de grote uitdaging is voor heel veel middenveldorganisaties, ook vakorganisaties bijvoorbeeld. Ik geef les aan het Instituut voor Samenwerking met de Arbeidersbeweging, aan de Universiteit Antwerpen. En ik merk dat ook vaak, dat heel veel, ook zelfs delegees, en soms zoiets hebben, ja, maar economie, dat weten we niet, dat kennen we niet. Dus gaan we er ook niks over denken en gaan we er ook niet echt voor opkomen, want dat gaat, terwijl je zegt, jawel, want eigenlijk heel evidente dingen die voor jullie heel evident zijn, dat is economie. Dus, oh, is dat economie? Ja, dat is economie. En eigenlijk, dan gaan we wel eens even voor economie iets... Dus met andere woorden, er is een soort van gebrek aan liefde voor economie en aversie. Gekendheid. Ja, er is een aversie. Als je nu zegt bijvoorbeeld van, ik ben econoom, dan zegt ze, ik bedoel, terwijl je zoiets hebt van, ja, sorry, ik bedoel, ik vind het een geweldige discipline, en ik vind het interessant. Maar dus ik heb zoiets van, de economische geletterdheid is ook iets, denk ik, wat links meer moet opnemen en ook het middenveld, namelijk laat het ons eenvoudig uitbrengen. Laat het ons een stukje vulgariseren. Laat ons zeggen wat dat uiteindelijk dat ook... Dat geldt ook voor fiscaliteit, hè? Ja, dat is juist hetzelfde. Dus, want, maar dat merkte ook, wij geven nu al sinds 2008, en dat is eigenlijk ook niet toevallig, geven wij vorming aan delegees. Ja. We hebben ze ook voor VOSEP nog gegeven. Mm-hmm. Vorming aan delegees van allerlei bedrijven, van ook, dus niet alleen binnen ACOD, maar dus binnen de ambtenaren, maar ook privé, delegees uit privébedrijven, geven fiscale vorming. Zelfs eenvoudige mensen die niet geschoold zijn, die poetsvrouwen zijn of zoiets, kunnen dat begrijpen als je het maar op een goede manier uitlegt. En dat lukt. Dus ik moet zeggen, een van de zaken dat bijvoorbeeld de kritiek binnen de arbeidersbeweging rond de notionele interestaftrek heeft te maken met het feit dat daar vorming over gegeven is en op een bevattelijke manier over gesproken is. Nu, ik zie voor de middenveldorganisatie en voor de linkerzijde eigenlijk een viertal werven vandaag die uiterst belangrijk zijn om rond te werken. Dat is één, de vermogensbelasting. Lijkt mij nogal evident waarom. Twee, de arbeidsduurvermindering. Want dat is iets, een heel moeilijk thema, maar eigenlijk vandaag in ons systeem, wat gebeurt er met productiviteitswinsten? Die worden omgezet in winsten voor kapitaal en in verlies aan arbeidsplaatsen. En arbeidsduurvermindering kan daar een antwoord op geven. Ook voor een aantal problemen zoals gender. Want wie leidt er het meest onder het feit dat de voltijdse werkweek zo groot is? Dat zijn vooral vrouwen. Dat is een heel goed boek van Pintelon, ben zijn voornaam, Olivier Pintelon. Ja. Rond die kwestie. En dat zijn zaken die we absoluut moeten oppakken. Pensioenen. Want we hebben hier eigenlijk nog niet over gesproken, maar pensioen. Pensioenleeftijd verhogen in een maatschappij die nog nooit zo rijk geweest is als vandaag, is krankzinnig.
Dat is krankzinnig. Dat slaat nergens op. En dat moet je kunnen uitleggen. Daar zijn bijvoorbeeld, is een heel goed boek van Kim de Witte over geschreven. Heeft Gilbert de Zwert van de ACOD-studiedienst vroeger veel rondgeschreven. Die aantonen dat dat perfect haalbaar is om dat te combineren met een fatsoenlijke groei en een fatsoenlijke economische groei. En tenslotte klimaat. Dat zijn zaken waar de rechterzijde niet in thuis is. Die vier werven, denk ik, zijn zaken dat wij als linkerzijde zouden moeten kunnen benadrukken. En daar een goede en duidelijke en verstaanbare, want dat is inderdaad dikwijls een probleem, verstaanbare en consequente, blijven aan vasthouden, uitleg zouden moeten ronddoen als linkerzijde. En proberen de politieke discussie daarover te laten gaan. Oké, ik denk dat dat een mooie afsluiter is voor dit debat. Ik wil als moderator zelf het laatste woord. Ik ga niet zelf het laatste woord, enfin, het is niet mijn woord. Ik wil versluiten met een citaat van Bertolt Brecht uit zijn Svendborgse gedichten, die geschreven heeft op het moment dat hij op de vlucht was in de donkerste dagen in de jaren 30. Het is een klein stukje en het gaat zo. Doe der doe, zitsend in boegen des bootes. Siehst am unteren Ende das Leck, wenn du lieber den Blick nicht weg, denn du bist nichts aus dem Augen des Todes. Of vertaald, gezeten op de boeg van het schip zoals jij, kijk naar het lek aan het uiteinde van het schip, dus het onderste deel van het schip. Hè. Je kan maar beter je blik niet afwenden, want jij valt niet buiten het gezichtsveld van de dood. Tot daar. Bedankt voor de paneleden. En, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. We zullen doorgaan met de stootkracht van de milde kracht om door te gaan in de sprakeloze nacht. We zullen doorgaan, we zullen doorgaan tot we samen zijn. We zullen doorgaan met de wankelende zekerheid om door te gaan in een mateloze tijd. We zullen doorgaan, we zullen doorgaan tot we samen zijn. We zullen doorgaan met het zweet op ons gezicht om alleen door te gaan in een loopgraaf zonder licht. We zullen doorgaan, we zullen doorgaan tot we samen zijn. We zullen doorgaan telkens als we stilstaan om weer door te gaan naakt in de orkaan. We zullen doorgaan, we zullen doorgaan tot we samen zijn. We zullen doorgaan als niemand meer verwacht dat we weer doorgaan in een sprakeloze nacht. We zullen doorgaan, we zullen doorgaan tot we samen zijn.
Ja.